Elke Dijkstra, commentator, analyticus. En dan is het Joert dan net kleren, want er zit nog een man bij. Hij had het 2 keer bij de SKS dienen. Houtskipper van Snits, Douwevisser, jongevaardig kampioen. Dus ik had Joert makkelijk, want ja, er staan wat bijhouden. En een deskundig, zaakkundig commentaar. Dat zal wel van deze 2 mannen komen. Welkom met die te beginnen. Juster hebben we wachten. Het is nou heftig. Er staat genoeg in. Maar het lijkt erop dat er zield wordt aan. Ja, het is, hij bouwt wel behoorlijk op. We zien het hier op het wetterrek. Dan just die strepen wat erin. Hè, die skomsporen. Nou, dan begint hij al aardig dik in de 5 te komen. Maar het ben ik de buien, die zullen we gewoon wel op achtergrond. Die is krekt even voorbij kwam. En ja, dat waar Injesgoedje al fataal krekt in de Lietse A. Want die is nou nog, de top is krekt finished. En dat weer de stad Harlingen. En die sloeg om. En hier hebben we de beelden. En die looit nog in het wedstrijdwetter. En ik haast een beetje op de startlijn. Dus ik vermoed dat die eerst nog wel even voortmaat voordat we starten kunnen, Koos. Ja. Verder geen berichten over de bemanning van het scootje van Sikker Tegelaar. Het liep het al goed te gaan. Ja, je wil er net omgaan vanzelf. Ja, en dan die finale van de A-klasse. Het is geweldig spannend. We moeten dan nog even over al dat gedoe met die extra punten over de bemanningslisten. Dat we inviert, het wordt weer afviert. En nou is het weer waarom kwam. Dat betekent nieuwe klassementen. Die had er profiet van de oren net. Wat zou je ervan? Nou, ze hebben dat, zij varen hier onder de internationale regels, de regels voor wedstrijdzeilen. En daar is verplicht in dat alle bemanningen, dat de wedstrijdcomité weet wie onboord is. Nou, dus er zijn maar terecht ontwaan, er komt er net een jury van dat niveau en alles. Dat gaan ze terugvoerd. En op een of andere manier is dat net helemaal slagen. Maar de communicatie, daar is wat fout in gang. Dus op de manier hoe ze het invoert, trots de Jan via de mail en alles is net heel nog goed gang. En toen had de wedstrijdleiding besloten, ja jongens, willen ze zeggen dat het scootje weer oranje gaat, maar... ja, dat is de thuis nou ik. Dat hebben we correct even mis. Dat is wel eens leuk om te zien hoe dat gaat. Maar hij stiert weer. Maar ik bleef even bij mijn verhaal. De wedstrijdleiding had toch zo, ja jongens, het is, je zit er misschien wat storingen in en alles en nog wat. En ken de skipper soms zelfs ik niet ontwaan. Dus laten we het maar helemaal krassen, want dan doen we het volgend hier in één keer goed. Ja. Nou, toen hadden een aantal schippers van, ja hallo, we hadden die regel. En er zijn soms die de fouten niet maken. En dus die dat wie Tony Brundle en Sibo Siesling, die hebben een protest erin gegeven. En daar hebben ze gelijk in gekregen. Ja, de spelregels onder de wedstrijd Ferrari, dat kennen we net. Dat kennen we net. En toen had de wedstrijdleiding, had de protestcommissie een advies doen. Dus in feite hielden ze er nog net van hoeven te loeken. Die had toen zei van, ja oké, dan doen we dan het hoogste orgaan, zeg maar, daar luisteren we naar. Dan had die direct een jongen, die had er een second opinion, zeg maar, en dat oordeel respecteren we dan. Maar diegene die dus de punten zoals Makkem die punten weer draw erop zeggen. Ja, die zei ja, dat ben wij het wel net eens. Ja. Dus nou rint er nog een protest. Ik weet net dat de Eeltje Twa er een protest van had, maar met dat binnen Twa die het om gaat. En vooral voor Makkem zou het een plak in de top 3, of nog een tweede plak worden kunnen. En voor de Eeltje Twa zou het degradatie budgetten. En dat zou ik voor Sibo wezen als het weer omdraaid wordt. Ja, dus waar het nog snapt, het is ingewikkeld. Ja. Nou ja, je hoort de wedstrijd en er moet nog een hele grote uitvoegelen worden. Waar we de kampioen? Welke treien scootjes degraderen? Want ja, Douwevisser, dat hij bij de SKS hem dat net degraderen, dat kon net. Omstandigheden, Joort, als nog just, ben er nou extra mensen aan boord? Nou, ik zou me voorstellen kunnen dat er extra mensen aan boord binnen, ja. Maar ik weet dus net hoe dat in het kader van het verhaal van Elke kreeg. Of dat dan kan, of dat dan ik op het laatste moment onjoend worden kan. Ja, het mooi wel, als ze maar op jou als ze maar op jou haast. Oh, prima. Nou ja, dan zou ik dat zeker doen, ja. Ik zie altijd wel een paar mensen die je mooi komen op het moment dat je denkt, nou het is echt nodig. Vooral hier in de baai, hè. Dat is heel erg, wollig wetter. Hè.
zeker met deze wind. De wind die zit er vrij wel rucht in. Dus dan is alles extra zwier. Het rennen op het schip is zwier. Je bent minder gauw ergens van voor naar achter en thuis. Dus dan is het mooi dat op sommige plakken een mandje extra zit. Zodat je weinig hoeft te verplaatsen en direct ontwerpen kennen. Dat is wel heel specifiek in dit soort wetters. Die weer een beetje noordelijker geweest, al wat zuidelijker, dan heeft volle minder diening. Of diening heb je net maar golven. Diening heb je buiten. Heb ik van mijn broer leerd dat die is zeeman. En ik had dat wel eens het woord diening in relatie gebracht met Dieselmar, maar dat hebben we hier ook net. Het ben golven. Weren. Sorry, weren op zijn gay-Fries. Terecht corrigeerd werd. Dat is gewoon hartstikke lastig manoeuvreren op de schip. Dus dan zoek zeker meer mensen maar niet meer. Ja, en dan is het ook wel mooi in die jachtzielerij soms. Hè. Dan zie je helemaal die grote jachten. Dan zie je een rij van 20 man met de poortjes op boord zitten op de hege kant. Zie je de kerst ik als verplaatsbare ballastbroeken. Dus om het schip wat ruchter te houden. Ja, dat is zeker zo. Hè. Maar dat is volle mogelijk in de waring aan de hege kant. Ja, hier zien we Ulbers Wagen al. Wij zeggen hem, ze krijgt al zien. Dus hier heb ik al even een oordeel hoe die vak. We dachten, nou, dat is een vrij bolle vak voor deze hudde wien. En je wil eens zo vlak mogelijk naartoe gaan. En het lijkt erop dat hij er toch dan een oren vak op zet. Ja, hij had er die in ieder geval mooi om, want dit is, zonder vak ken ik niet. Dus hij moet ergens nog een vak onder deklezen hebben. Ik ben heel benieuwd hoe dat zich ontjouwt. Want hij had de hele week zich met deze vak rijden. En dat ging betijdenwijl heel behoorlijk goed. Dus dat is toch weer even een oude wasje. Hebben wij al zicht op een start, Ilke? Hast iets gekregen over? Nee, er is nog geen startprocedure. Ik zie nog even naar de Wien. Ja, die is toch even het laatste uur aardig opgebouwd. Ja. En we zitten weer op een fjouwer. De rottenstut hing erin. Shop. Ja, uitstel voor onbepaalde tijd. Dat is die witte redenvlagen. Maar hij had nou wel toch al uitzitters dat dik in de 5, ja? Ja, het wordt echt oppassen. Hè. Dat eerst kreeg ik bij Elise A. Het schuitje van Haas die ging echt om bij een onderwindse boei. En dat is juist heel vaak, want dan kom je maar een enorme snelheid op die boei, jongen. En dat ga je net in de gaten, omdat je verder wien varen. En dan in één keer draait het schip om die boei heen en in de wien op. En dan krijg je zoveel extra druk in de zeil. Omdat maar die snelheid die het schip heeft in de wien vaart. En dan versterkt de wien zich eigenlijk van winkel 4 naar winkel 5 plotseling. En als dan toch de scoort nog lukt, ben het altijd hele heikele momenten. Dus ja, dat naarmate de wind aanneemt en de snelheid die de verder wind zo aanneemt. Ja, en het is ja redelijk jippen in de baai. Dus dan wil die schip mee ontzettend vooruit in het verder wind varen. Dan wordt het steeds gevoeliger om goed op zijn tonnen te komen. Je willen heeg, je willen hut, want er zit natuurlijk altijd een vlak achter die. Maar ja, wel uit het letterlijk en figuurlijk het kantelpunt. Ja. Dus derde Jestermar sjoggen, want laten we het eens even over de stand hebben. Ja, voor die mensen die alle dagen aan het zien hebben, je het voor het eerst deze wedstrijd sjoggen. Het is verschrikkelijk spannend boven in het klassement. Er zijn 2 skippen met gelijke aantal punten. 12,9. Dat is derde Jestermar erachter en Sikke Heerschop. Wat die voorzissing? Nou, op basis van de dingen die ik jongen heb, en ik heb elke wedstrijd van de A jongen dit hier. Hartstikke content nou, hè? Ik heb nou een reusachtig content. Ik ben hartstikke fit, dus ik geniet er gewoon met volle teugen van. Was na die 2 weken na SKS was helemaal oud beroond. Dan moest je eerst een week op bed om met een beetje bezoek en stuur te komen. Maar ik kon op alles helemaal helder mooi maatje. En qua varen, de jongens van Jestermar, die hebben mij het meest positief verbaasd. Ze zijn heel gedegen, zielen heel voorzichtig eigenlijk. En mooie slagen en nooit geen wilde dingen. Dat zit ik in de uitslagen van elke dag. Dus als ze die trend terugzetten kennen, dat ze gewoon heel goed in hun veld zitten. Bedoel, dat ze de hele weekend dingen hebben. Ja, en jou ook die de meeste komen. Zeker zielt soms ik heel hut, maar maak het soms vreemde pirouettes noem ik het dan maar. En, maar deze jongens die zielen heel gedegen. Dus ja, ik hoop voor hun dat ze dit dik beter horen kennen. Ja, ze hebben een opleiding op Grauwsters Goedje gehad. Daar volgens mij zitten ze dit hier in die wiel jetten stop, maar nu zitten ze er beide niet meer op, volgens mij. Nee. En, maar de adviseur van Grauw, Tammo Oosterhof, is wel mooi. Dus ja, er zit een heel soort ondervinding in. Ja, ze hebben echt jarenlang bij
op het Grauwse Schutschild. En Tamo, ja, die is helemaal in vorm natuurlijk. Dat had er al wel Sjenlitten in de SKS. En die zet die lijn gewoon terug hierheen. Hè. Dus het zou heel bijzonder wezen. Dan zou er 2 keer een kampioenschap mooi maken. In 1 jaar. Dat is denk ik uniek. Dat, ja. Ja, dat hebben we nog Nee, daar hebben we ik nog net aan. Nee. de man die ik heel vaak de Snitswijk gewoon in de laserradialen, weet ik nog, Ja. Tamo Oosterhof. Maar we gaan net aan de strijd in de Bobberheim, dat is natuurlijk het belangrijkste. Waar wordt de kampioen? Maar omdat er scootjes uitmatten, ja, is het onderin, zou ik, geweldig spannend. En nou denk ik alleen nog maar, Silo is een hele mooie wedstrijd. En het zou net mooi wezen als het aanstaan beslist wordt in de protestkamer. Maar die kans is natuurlijk ook groot. Daar bedoel je nog die protesten die erin van maar die 3 punten erbij. En wat er hier misschien bij komt. Ja, maar ja, het is bleefziel, de wedstrijd en de eerste dag is krijg zo belangrijk als een laatste dag. Dus ja, je mag je net oors acteren alweer de finale, maar het is voor een commissie natuurlijk heel fijn dat er geen protesten meer binnen de laatste dag. Ja, dat schept, want ik een beetje dan direct de uitslag. Hè. Dat is voor de afwikkeling van de hele show is het wel een mooie natuurlijk. Maar ja, goed, ik krijg wat heel gezegd. Iedereen strijd op het wetter tot op het laatst om zo heel mogelijk te komen of kampioen te worden of erin te blijven. Ja, als dat het geval is van wijze moet dat je naar de protestkamer moet, ja, dan zei je dat ik ben. Dat ben je toch aan jezelf en aan je bemanning verplicht. Ja, en nou ja, Gele Tadema die stiert natuurlijk heel mooi omdat ze dat protest woenen op Ignebregen. Ja, dan dat ken op mijn laatste dag ik natuurlijk. Ooit zien ze er nou ik al volle minder bij staan. Maar we moeten ook rekening houden natuurlijk, maar dan noemen ze 3, 4, 5 misschien wel. Maar Tom Brundel, met Arend Wisse de Boer en Lucas Bauma. Ja, dat is voor het klassement dat nog wel heel moeilijk wezen, hè? Want Gele die krijgt er heel goed 6 punten bij. Ja. Dus die had een blok van die wordt of 1 of 2. Dus dat is al wis. En Tom Brundel had 20 punten, Arend Wisse de Boer 20,8. Nou, Tom Brundel had wel een 12e plakje als minste. Dus eindigt hij ergens nog achterin. Ja, dan krijgt hij er wel een klap punten bij. En dat geldt ik voor Sikke Heerskop. Die had ik al een sandje punten staan. Dus theoretisch zou Tom Brundel nog 2e worden kennen. Maar net meer eerste. Sikke Heerskop, de kampioen van 2013 in de A-klasse bij de IFK's. Toen hier trouwens Gele Tadema zijn beste uitslag. Wat is die op het podium? Toen waren het redden. Heekst ontnood daar. Douwe, wat denk je? Hoe die man, Gele Tadema? Het is voor hem nee dat er kopper in er is. Je wordt kampioen worden kennen. Hoe zit hij nou bij het Helmhout? Nou, dat is heel lastig. Of lastig, ja, je moet het mooi vinden en als een uitdaging beschouwen. Maar ze moeten nou wel hele cruciale beslissingen nemen, hè, want het gaat er nou echt om. En als het een vergissing maakt, is het in het, bijvoorbeeld in de thuis zetten. Hè. Dat is nou, soms dan zakken het even weer om naar de fjouwer. Nou, dan kerst vervolzielen. Soms dan gaat het door de 4 vinden. En dan is toch een skipper zijn er nou aan het Helmhout. Ja, weg ook een kop. Gokkenkop wat twee dat het weer een beetje ouder in tussen de buien terug. Hoe is het buiensysteem op heden? Zet ik er alles op, omdat ik, nou ja, alles eruit halen wil. Ik gok alles of ging een beetje op reserve om toch een beetje een bui oude wasje te kennen. Maar ja, het komt erin, bijvoorbeeld op het moment van starten is die bui er dan niet zitten. We krijgen even in de fjouwer en daar heeft er even in. En de tegenstander die het eerst erbij zit, in dit geval zeker Heerschop. We zorgen dat de rotte stut eruit is. Dat betekent dat we binnen 1 minuut. Of de IFK's-vlag hangt er ik in. We hebben de witte kegel. Dat is de Olympische baan. Even nu te hollen. Want nee, staat er net op. Nee, dat staat er net op. Zit krijg we blijven. Ja. Mooie kaart, maar al hier. Ik zal het even opzieken. Want, maar het betekent dat de startprocedure ingang zetten is. Ja. Daar komt het op blauw. We gaan nog geen 4 minuten schat houden. Dat zal haast komen. Ja, het skip van Haas. Dit is Scott. Ja. Ik druk hem in, ik ga hem indrukken. Ja. Daar haast hem. Ja. Ze hebben ook wel geluk dat het skip van Haas net zonken is. Hè? Dat zit wel in het startgebied. Dus het komt heel mooi vlot alle. Die zien een vrij gauw hebben. Oranje, hè? Ja.
Maar fijn om op die beslissingen van die skippers weer om te komen voor deze wedstrijd. Die hebben ze nou nog, maar ze kennen ze nou ook niet weer om draaien. Dus met de zet ze nou varen, met ze de wedstrijd in. En dan is het voor hem maar te hopen dat ze dat goed in hebben. Je mag goed zien, is er een proder heeft of valt dat ta? Ja, iedereen had er even in nou. Dat hier wel te sjen. En daar weer het 4 minuten schat. Ja. Spanning op een roenetwetter. Ja, het is nog even op de baan weer om te komen. Het is inderdaad de Olympische baan. Dat is een trijenhoek en daarna een lus. Dus eerst naar boeien, dan een boei 2. Die loopt heel wien. Boei 3 gijpen. En dan weer naar de bovenste ton. En dan daarna wordt boei 2 oerslijn. Dan wordt er verder wien. Dat is, hij loopt ons eens even op het Lemsterbij. Want hij aan bij het Woudegemaal loopt de bovenste ton. En hier voor het publiek prachtig mooi loopt de onderste tonnen heel dicht bij het strand. En daar komen ze dan op deel. Die Olympische baan hebben we deze week eerder gehad. Ja. Even mij op Ichtenbregen de eerste dag. Nou ja, dat dringend aan. Het is een baan die ik als de wien wat skift of wat verhoort, makkelijk te verhoren is. Dus, Ja, dat zal van de van Magic wel gebeuren, want er komen een hoop buien hoor. En die buien die hebben als bijkomstigheid dat ze een enorme invloed op de wien hebben. En hier zullen we de winnaar van Hewitt en ik de kampioen van de Lietse A-klasse, Aga Bandstra, mooi de avontuur. Zij moest toen ik ex-equo mooi nog een oorskoetsje, dat wie de Hope Welvaart volgens mij van Rutger, zijn achternaam maar Boonstra. Rutger Boonstra. Maar in een bloedstollend duel. Zij leiden beide, ik, Hewitt voorop, Hazem verslaan. Dus felicitaties voor de man van Aga Bandstra. Dit is de Lietse A-klasse. Ja, gooien we het, de kampioen direct even uit in de C-klasse. Wat Pieter Jelles, Tjulker, maar de sterke Jerke van Jenewaard, de kampioen. Wat wil ik dat je 5 overwinningen heli. Doe het wel het redden. Jan Visser is de nummer 12 van de C-klasse. Promoveert dus ik naar de B-klasse. En Johanna Prins wordt redden in het klassement van de lege waarden. Alleen nog heel knut zei, Johanna Prins die houdt er maar op. Die had onjoen dat ze dit hier voor het laatst doet. Dus dan soort een oren. Ja, zo laten wij even naar de teachen. Want ik wil. Nemen we straks de B-klasse nog eens even. Want het is haast in je minuut voor de. Want ja, de start. We hadden het wel vaker horen. Maar essentieel. 20% zei het de laatste dag voor op deze week, een week. Ja, en ik denk dat Douwe er misschien nog wel oor zo denkt. Die gooit er misschien nog wat 10% bij de. Ja, zeker in het huidige veld waarbij de skippers dichtbij me gekomen qua snelheid. Dan kan je echt zien dat die van die na je onpaste formule die sinds 2 jaar in zwanger is, dat ze daar nog wat dichterbij me gekomen zijn. Dus dat eerste eind is van elementair belang. Ja. Ziekje record voor het op. We zitten in de laatste minuut. Lucas Bauma, die zit bij de kotter. Waar zit. Er is een heel gat. Er is iemand die daarvoor kiest. Gele Tarema zit wat meer onderin. En er zit zeker Heerschop dichtbij. En nog 50 seconden voor de start. Ze hebben een lange startlijn erin liggen. En dat is mooi met deze wien. Dat is een safety first. We zullen de favorieten nog net. Arend Wisseboer stuurt al op. Dat jonge Jasper, waar is die? Die is de miste hele start. En daar zitten Uten Thuis en Makkem. Ik boven het startschip. Ja, hier, als dit een gildige start is, dan ben er al 3 die. Nee, we jaren al de toeter. En ik neem aan wat
achter elkaar lange horens zijn. Dat het wat de camera even wat omheen gaat in de vlagen. Ja, de EV-wimpel. Een algehele valse start hier bij de Grutte A-klasse in de Lemsterbij. Dus de hele startprocedure beginnen we gewoon eens even opnieuw. Ja, ik denk dat de bui die erom zit te komen, de wien helemaal naar rechts draaien laten het. En dat daarom de ene kant van de lijn eerst te verdelen weer ten opzichte van de oren. En dat ze daarom hem opnieuw starten laten. Koers krijgt bij Lucas al zien dat de vlaggen zo dwars op zijn schip stond van het startschip. Ja, maar dan denk ik toch, dan ben ze gewoon daar tot ze matten wel betiet was. Want ooit hijsen ze nog de rattenstut, want dan brekken ze hem al aan. Ja, dan is het, maar ze zijn denk ik duidelijk wel te betiet door de lijn. Ja, daar zullen we toch wel wat buien omkomen. Maar die zullen grif wezen, maar ze zijn gewoon te betiet west. Ja, ben het te volle te betiet en dan moet ze er weer opnieuw om beginnen. En voor een peerskoetsjes weer dat heel verdelig. Ja. De jonge Jasper zit nog totaal net bij de lijn. Ik zeg de Uten Thuis nog helemaal. Dus die hebben we gelok. Ze ben ik maar de startboeien ontslepen of ben dat orenboeien elke die gielen? Ja, dit zou ik nog wel eens de baanwijzer kennen. Hè? Oké. Maar het zei niks. Nee, dit is een boordje die ik, het contraskip steeds, maar die ik nog even met de EV-vimpel voor de scootjes deel geeft om te aan dat het een algehele valse start is. Oké. Maar ze hebben hier standaard wat boeien erachter lezen. Ik kennen heel vlot de baan voor die steeds maar. Ja, mooi. Dan wordt straks een scotjoen of een geluidssignaal en dan wordt de algehele valse start de EV-wimpel strutsen. Dan is het 1 minuut voor het 4 minuten zijn gebeurt dat. Het is de reerde vlagen, dus we draaien een bakboet om, zien de klok in. En dat is weer aardig link. Als je denkt dat je nog hoe stuurboord op die ton kennen, maar het is met deze wien in deze baai net mogelijk om de andere kant uit te draaien. Het is, en hier is ik een scootje wat kampioen is, denk ik. Ja, zal ik de B-klasse er eens even in gooien? Ja, Ja, kampioen is daar worden en promoveerde dus naar de A-klasse Arjen de Jong, maar die Grietse Obus van Koudem. En wat je tweede, de winst wie trouwens goed van Gerrit Huisman, maar uit de street. Maar die zit net in de top 4. Walter de Vries, verliezen hier degradant, nou weer omheeg. Maar de goede verwachting van Sleert, Wietse Heerschop, verliezen hier ik degradant uit de A-klasse, weer omheeg. En wat je trouwens 6e, maar het koaliëre, trede in de einstaan. En altijd alweer is en het zullen we hier wijzen dat Arend Wisse de Boer Takkenmeer net meer in de A-klasse zielt. En dat scootje dus bij beginnen wat in de C-klasse met Harmen Brouwer. Dat zou ik de nummer 4 omheen gaan van de B-klasse. En dat is het scootje Ale uit Heeg van Ron Sieperda. Die waren hier trouwens treden. Dus dat zijn dan de 4 scootjes wijzen die bij Takkenmeer in die Rutte A-klasse joggen. ja, dan heel verschil. Sommigen hebben, ik denk dat dit de eeltje 2 is, want die zielt mooi Noordzeels. Ja, klopt. Die had een reef in de fok erbij. En sommigen hadden er echt een echt speciale huddewienfok, wat kantometers. Wat is die ervaring? Maar is een grote rol onder die fok? Of hast je hebt vooral iedere wien een fok? Nee, wij voeren eigenlijk altijd met dezelfde vak. Oké. Ik hou er zelf niet zo van wisseling van vakken. Überhaupt niet, ik net van zeilen. Dus we hier eigenlijk over het algemeen maar in midwaarvak, zoals men dat noemt. En doen wij ook wel even in je. Maar goed, je moet hem er wel goed in zetten, want dan heeft het wel een enorme negatieve werking op het model van een vak. Je moet altijd proberen die vakken zat er even, ik het zeil trouwens. Zodat het ontwerp van de zeilmaker er wel in zit. Dat is net zelf een heel nice zeil creëert, want dan wist net hoe het werking gaat. Dat is wel een keusje. Ja. Ja, de wien liek het. Het stuit vrij constant. En, maar dan zit er wel een dikke fjouwer, denk ik. Dat, Ja, ik ken alle crack.
Maar goed, het wordt wel heel spannend. Hè? Zo elke keer krijg ik zo, als we met allen straks op een boei komen en er komen skippen op bakboord en er komen skippen op stuurboord, dan is met deze wien en toch wel aardige golfjes wordt het best ingewikkeld om alles vrij te varen. Ja, blijkbaar ben ze toch nog wat met de baan bezig, want er was hier deze vlagen er al lang uit west. Want ja, ze willen natuurlijk ook vlot los. Dit kost het ook al krachten. Hè? Ja, Zo'n ja. valse start. Ja, je moet er toch steeds opletten en steeds met die scoort weer en oer het fret energie alle keer. Maar de wien is op het heet aardig noordelijk als het ze krijgt wie. Ja. Ja. Dus die noodzaak om die bovenboeien te verliezen of de onderboeien te verliezen ten opzichte van elkaar, die is er echt even op dit moment. En ik kan straks ik wel weer omzetten, lezen we line weer moeten. Dus ik denk dat de comité een druk krijgt, Joert. En het willen ze ik wel, want dat gaat, gaat ergens om, gaat ja. ergens om. Dus iedereen moet wel het gevoel hebben, alle deelnemers, dat er zoveel mogelijk voor iedereen een goede kans weer. En dat realiseert het comité zich uitermate goed. Saskia Westerhof, wedstrijdleidster, daar in de midden, hier vooraan, had nog contact. Maar had ze dan contact, Elke? Ja, dat wist ook misschien niet, maar Ja, zeker. Het contraskip had ze contact mooi. Ze hebben met alle boeienboten contact. Hè? Dan deze de blauwe rib die je lezen juist. Maar ik mooi de finishboot die laat boppen in de mar. En die doet daar ik elke keer een wien-meeting. Dus ja, ik denk dat er een stuk of 6, 8 portofoons op het wetter zitten waar ze continu maar communiceren. Ja, het is een hele moeilijke baan, deze baan. Alle respect voor deze dame, voor Saskia. Want ik heb de hele week jongen. Ze doen het altijd uiterst gedegen. En dan gaat er wel eens wat fout, maar dat is logisch. Maar ze proberen het altijd zo goed mogelijk te doen. Alle energie die ze hebben en mogelijkheden en materiaal wat erin stutsen om die banen voor iedereen zo eerlijk mogelijk in te lezen. Echt grote klasse. Ja, het is vaak mooi skietsruchters en wedstrijdleiders. Ja, die willen eigenlijk alleen maar aanrekken op fouten. Ja. Hè? Dus wil ze, ja, iedereen hier ook wel een minder slag of minder start maken. En, maar het is ook een sport op zich, zo'n wedstrijd leren. Alle voorwaarden goed scheppen, een team wezen met de boten, dat je begrijpen waar die boei heen maat op het goede plak komt. En dit is een team. Ja, het zit er heel gedegen uit elke keer. Ja, ze proberen echt het beste eruit te halen. En natuurlijk maakt het Maatje en ik wel eens een raak te vol naar links of naar rechts. Maar ja, goed, bij Maatje vallen meer verkeerde slagen dan Silas zijn. Dus als ze lieke volle fouten maken als wij onder het ziel, dan hebben ze vallen meer commentaar krijgen. Ja, en ik ben altijd van mening dat een beslissing altijd een al goed is. Ik al pak die soms verkeerd uit. Ik bedoel, als je geen beslissing neemt, dat is nog volle rampzaliger. Ja, dan krijg je als Silas zijn ik heel gauw het gevoel dat je het serieus genomen wordt. En precies, als er wat aan die wordt, het wordt jongen en dan wordt de actie op loslaten. Maar het is net helemaal 100 punten. Nou, daar kan iedereen een begrip voor opbrengen. Ja, ik zei, ken het waar, net voor Sissen natuurlijk. Komt nou, krijgt die buigen en die wien, die rommelt even een heel stuk. Ja. Hè? En nou, die dan haast hem bekrijgt goed inlezen de start en hij draait, krijgt weer om. Of heel wijd raak, ja. Ja, Dat, dat kan je niet helemaal efficiënt op een minuut houden. Ja, maar dat gaat om per minuut, want ze zijn in 4 of 4 minuten ben ze bij die bovenboei. Dus van oude start, dus als het in die periode verloren, ja, dan best machteloos. Koos, ja, daar ben ik degradanten. Het is altijd minder leuk, ja. maar Dat in de is het zelf ook zo B-klasse... fijn, hè? Ja, Ja. Oh ja, ja, die Doos zei ik ben Joert van de Sievers. ja. Nou, de tovert van mijn voorneem ik hoor. Oké, ja. Ja, dan mag ik, ja. Ik ben de degradant. In de B-klasse, ja. Nou, dat moet ik, want daar zit er beter voor. Oké, nou dan op plakje nummer 14 is eindigt Tim Roosgerius met het waardwief 20 punten. En die moet volgend jaar in de C-klasse beziekje. Liek als Kees van der Kooi uit Dokkum. Ja, dat is de oude Lemsterskoetje, of dan van Robert de Jong. En die had vroeger wel wat meer in de A-klasse heel lang zield. En die is op 81 punten eindigen. En als allerlaatste Jan van der Veen uit Ljouwert met de Zinnekening. En dat is het oude
Huizenbescootje. En die treien dus degraderen en mooi volgend jaar een oorloer zielen in de C-klasse. Het feit dat de startprocedure van de A-klasse nu nog net aan de gang is, betekent dat zij informatie hebben over waar, wien, buien, die wij hier in dit hokje net hebben. Ja, ik ken van alles wezen. Ze kennen nog steeds met die baan bezig wezen, maar dat lijkt het me wat te lang. Die hebben ze nou wel verlijnd, denk ik. Maar misschien dat ze inderdaad nog even... het ken ik maar de sterkte van een wintermaatje hebben, maar Saskia die kan ik denken van hij draait direct weer om. Dan kunnen we weer opnieuw beginnen. Dus misschien dat ze dat nog even houden als die Sjem met die wien doet. Ja, ik zie trouwens nou, want ik zie je terug. Ze noemen dan terug het ruutje dat de tonnen die bij het Wouwelijkemaal leidt, die gele tonnen, die gaan ze nou versleept. Dus dat klopt. Ja, dan moet net alleen nog de baan helemaal los, maar moet ik de startlijnen er helemaal los zien. Dus ja, dat ben... en misschien het skip ik nog wel een handje vervelend. Dus dat ben dan 5 boeien en een skip wat bewegen moet. Dat draait dan alleen maar met komai. Dus ja, daar ben je wel even mee bezig. En ze wil natuurlijk even afwachten dat die Wienik even een tijdje steen blijft. Hij gaat nou nog verder. Zeg mooi op het skipje van Omba Friesland dat de wien nog weer ietsjes verder naar het noorden hier. Ja. Dus het is wel heel lastig. En dat het te vier gaat, ja, dan moet de startskip ik verlijnd worden. Dus een beetje kerst nog wel met boppetonnen en de onderboei van de start wat omheen brengen. Maar giet het te volle, ja, dan moet die start verder naar de polderdijk verlijnd worden. En dan wordt het hele zaakje met verhuizing. Ja. Dus. En ja, wel spietig. Ja, nou, gaan we knap hier naar een winddraaikoer. Ja, dat zou mooi wezen. Maar het is wel spietig, want hij wie helemaal in de lengte richting van de baai. En dan krijg je een heel mooi lang cruiserak. Voor de veiligers is dat mooi, want dan haast al bij de bopperste tonnen al wat aan skifting. En nou komen ze straks machinaal al heel snel met zijn situatie rond voor de walvregie. En bezig ik machinaal dus bij die boppertonnen. En kennen er weer chaotische toestanden ontstaan. De shirt inderdaad, alles is in beweging. De starttonnen, de hele lijn met omlijn worden. Ja, het cruiserak werd misschien nou wel tot 300 meter kwijt erheen in de lengte. Dus dat is gewoon echt een groot nadeel. Zeker met Safalawien. Ja. Ging er ook een bepaalde tijd aan elke als je aan zijn starten, hoe lang moet je zielen? Wanneer is een telt er mooi of valt het daar? Nou, dat valt wel daar, maar ze hebben wel in het draaiboek staan dat ze start daar hebben we weer een signaal dat ze 1 minuut voor 4 minuten zijn wezen. Ja. Nee, hij wordt weer uitgesteld. Ze hadden baan er nog net in. De rottenstut hing er weer dus. Ja. Dus maar er moet voor 4 uur starten wezen. Of tenminste 4 voor 4 met voorbereiding zijn. Want anders dan gaat de wedstrijd er terug. Nou ja, zoveel tijd hebben we nog wel. Maar ze zijn nog langer met die baan bezig. Wil ze de wien redelijk neutraliseert, had ik het idee, hè? Qua kracht. Ja. Die moet vrij aardig staan op hetzelfde niveau. Ja. De grootste buigheid is even vet. Ja. En dan zit vrij vast in die hoeken waar er nou zit. Haast noordwest. Ja. Niet helemaal. En nou gaat de uitstelwimpel, nee, die wordt even wat beter heesen. Gewoon wat achter wat touwtjes. Meteen wat zichtbaarder worden voor de deelnemers. Ja, dit zijn hele zenuwachtige momenten voor de skippers. En zeker voor de skippers die in het bovenste stukje van het klassement staan. En ik voor de mensen die op degraderen staan. Ik moet daar nou trouwens zelf heel erg aan wennen, hè, want bij de SKS hebben ze dat niet. Ik neem dat nooit mee op het moment dat ik er dan zit en zul je alleen maar naar die 1 aan het rijden. Die op het podium komen kennen. Maar ja, 1 aan het rijden van onder, daar is het correct zo belangrijk voor natuurlijk. Hè. En je zit een heleboel spanning op deze wedstrijd. Dus zou me benijden als ze straks alle keer achter de lijn beloven kennen. Dat ze hun drift niet omhouden kennen. Want daar hing het wat op spel. Ja, dus tot nu toe hebben we de hele tijd de patroon dat nou de eerste vals gestarte U-vlagen erin komt te hingen. Vrouwtje Oorzinga Meijer is dat ook aan. Dat hij in de tweede start te betiet over de lijn weer en Koernee Hoes. Dus ja,
dan het anker gaat op van het startschip van de watersportvereniging Warkum. En de Nautilus en die gaat er een beetje verlezen. Hij ze toch eerst probeerde om het alleen maar de boeien te doen, denk ik. En nou moet ze toch ik nog het schip erbij bij verplaatsen. Ja, dat is wachtje. Ja. Maar goed, terecht, want het moet een goede baan wezen, want het gaat ergens om. Hè? Ja. En dan wil je als comité letterlijk net het verwijt krijgen van een van de mensen die geen kampioen worden is, of die toch degradeert dat je het mede looit aan hun baan. Dus uiterste zorg wordt erom besteed. Ja, dan moet je ik net Nee, hè? gekmaatje letten. Hè? Dat je denkt van nou, wat voor waar komt er aan, shit maar voort. Hè? Dan, Nee. Nee, je kan beter afblazen omdat het niet meer zielbaar is in verband met waar, als dat het mislukt omdat de baan er niet goed in leidt vanwege hastige beslissingen. Ziet ze Broersma, de nummer lijst in het klassement. Hij moet wel een hele Een mooie mirakel. dag hebben, Ja. of een mirakel hebben en concurrenten minder. Wil hij zich handhaven in de grote A-klasse. Ja, wel bijzonder eigenlijk, want het hele voorseizoen had ik het idee dat het schip hartstikke fleurig rond. Of voer moet ik dan zeggen, ik herinner wel op het dik, maar heel fleurig voer. Maar hij zit nou toch te vaak achterin. Een kampioenschap is toch altijd heel wat over zo'n wedstrijdreeks. Dus alles wat je in het vastseizoen vaart is net. Ja, dit is volle meer. Druk zit er op je. Op iedereen, op de bemanning, op de skipper. Ja, de kunst is, als je kampioen willen willen, moet je natuurlijk het varen, dat is helder. Maar je moet in de holle direct ontwijzen. En dat moet soms ook leren. Hè. Die ene heeft het meer als de horen van nature. Sommigen doen er een periode langer over. Terwijl ze best de kennis en de vaardigheden hebben en het schip. Maar hij heeft tijd voor nodig winnen, maar je leren, heb ik wel eens zijn. En trainen hield het meer dus voor de horen. Maar naarmate de druk toeneemt. En daarom ben ik heel benieuwd wat het de jongens van de Jester Maardurgen, die hebben heel cool ziel van de hier. En alles onder controle, zo lijkt het. Dus ik hoop voor hun dat ze datzelfde stukje, mooi stukje Westjylland te kennen joden. En jou zijn hele grote komers. Maar daar hebben wel dingen die spelen mooi. Of heel erg mooi, of ze zijn zelf bepalend. Dat schip een liek om elkaar binnen. Dan is die holle van de bewuste mensen die op dat schip zitten, wordt uiteindelijk bepalend voor de uitslag. Ja. Nou, daar ben ik sportmensen die houden ervan, van die kick, van nou maar het wijzen. Ja, het is een uitdaging die erbij heeft. Zeker. En als het, die ene kent er beter mee omgaan door. Die ene geniet ervan en door denkt, ik moet het voorbij weer. Maar ja, daar zit je elke keer heel verschillend in. Maar het is sowieso te leren. Ja. En maar als je het peker dient hebben, dan krijg je op het podium of krijg je niet. Naarmate je dat vaker handhebt, leer je er beter mee omgaan. Nou, Gele die het al heel wat jaren mooi, dus ik neem aan dat er dat zaakje wel aardig onder controle heeft in zijn bovenkamer. Maar goed, dat zou we zien. Vonger Talsma, de debutant in A-klas, had ik wat pech gewoon deze week. Ik moet protesten. Maar had ik zien laten dat er heel hut nooit schip varen kan. En ja, als je het net ziet in Middenmoord, ja, op een joggende plak. Dus, Geen dreiging om naar onderen te vallen. Dus. Nou ja, mooi leren je denk ik. Ja. Ja, die ken dit mooi nemen van Takemir en de skip. En die heeft de potentie wel om ooit weer kampioen te worden. Maar goed, dat moet je heen groeien. Ze zijn heel erg aan het ziek geweest de oude rond de tijd, met turen en met zweten. En ja, dat zal heel bijzonder zijn dat dan een keer te plak valt. Hè. Ze hebben nogal aardig rond het schoon geweest met van alles en nog wat. Als dat vergelijkt is met een mannen zeker heerschap die al hier in de A-klas zit, altijd bij de boppen te held en altijd met hetzelfde skip en met hetzelfde materiaal. Ja, ze juichen al. Ik weet net dat dit oude beelden binnen, maar nee, de weef gaat even over het scootje, de jonge Jan. Nou, dat zei ik wat over hun spanning, wedstrijdspanning. Zij zielen ontspannen. Zij kunnen geen kampioen worden, maar ze kunnen ik niet degraderen en kunnen tevreden zijn over een eerste hier in A-klasse. Oh, ze jong altijd nog boord Jerewij. Nou, het Wattenster Chanticoor. Fries geleerde boek er maar in. Precies. Daar zullen we
En we hebben hem nog net in beeld gehad, maar Sikke Heerskop. De orenkans hebben we voor het kampioenschap. Gruts goedje, hè? Ja, een heel mooi skip ik. Hè? Ja. Ja, heel mooi. Goed voor alle waren we in dat just in uitslagen. Als er geen bijzondere zaken gebeuren, dan zit hij er eigenlijk altijd bij. Maar het is net een typische piepster. Ofwel, ik bedoel, het is een piepster, maar ik bedoel, als ik Jims Koetje en de jonge Jan en alles, die hebben alweer wel een beetje die fijne lijn alweer. En dit is een heel oorskip. Ja, ik hier net als zodanig herkend. Ja. Mijn huid die een betere kenner wat scootjes betreft. En die zei het altijd al, dat ik een piepster wie en een hele mooie piepster. Maar als hem Safa, en dan hier ik hem nooit joint, want het weer een arke, dus ik heb hem echt nooit in die functie joint. Maar hij heeft wel zoiets van, daar leidt nog in. En het is inderdaad een piepster. Maar ja, op het eigen, ik het niet als zodanig herkend. Nee. Als ik geen naam bij zit hier van piepster, ik het niet weten. Nee. Echt niet. Nee. Maar hij gaat wel goed, hij gaat hut. Ja. Zeker maar Wien. Het is natuurlijk een vrij pittig schip en hij heeft een mooi model, dus hij bloedt altijd wel, als het jip de kanaries op de maar dan bloedt er altijd wel snelheid meidje. Ja, Arend Wiss is nou wel mooi de boeitjes ontwrakseling. Dat goed nog net. Dit is trouwens een baanmarkering, daar mooi ze straks net mee boeten komen. Ja, spannende momenten en tijden voor de bemanningen. Zo lang dat uitstel. En ik spiet er een beetje voor het publiek dat die winst draait is, want ze komen nou wat minder dicht. Ja, dat zal nou gewoon de hele winstboei zal daar hij zal helemaal omdraaid worden, denk ik, de baan. Hier het publiek. Mooi, onze cameraman Vince Opperdiek. En deze bent vriend van Daan van der Meer. Nou, ik zou zeggen de warme band maar goed aanhellen, want hij maakt je het ook nog strijden voor degradatie. Ja, had het nodig. Tony Brundel. Al heel lang, hè? De Nestor, hè? Ja. Ja. En terwijl je in het Justrik even opzag, dat wie ik Gele Tadema en Sikke Heerskop tegelijk starten binnen hè, in de grote A-klasse. Sikke hier er alles jij erin zitten, Gele ik een keer, maar de laatste promovatie, hoe zou je dat nou eens koos? Ja, de laatste keer dat ze promoveerd binnen, dat was in 2011 hè, en toen ben ze een Machine Biden in de A-klasse kwamen en nou streden ze Machine 2 om het kampioenschap. Ja, 2011. Toen waren Gele 11e en Sikke wat ziende. Nou, Het hier daarna zitten ze wel vlak bij elkaar. Waar Gele 4e en Sikke 5e. 2013 had ik al zijn, Sikke de kampioen. Gele Tadema 3e. 2014, ja, die man zitten altijd tegen bij elkaar. Gele 4e en Sikke 5e. Dan pakken we het daar hier. Toen was Gele 4e en was Sikke 8e. Wie een van zijn mindere jaren. Nou, dan kennen ze elkaar in ieder geval goed. Ja. Dus ze kennen elkaar goed waarschijnlijk niet verrassen. Dus het wordt ze moeten van elkaar wijzen. Die moeten met wat oren wijzen bij het begin eigenlijk, want de verrassingen zijn haast uitgesloten. Maar ze kreeg bij de start die dan net goed ging. Toen lagen ze tegen bij elkaar. Soms elkaar opziekje. Wat denkst? Ja, ze had natuurlijk het voor- of het nadeel hoe het met ze willen. Ja. Of maak je gewoon je eigen wedstrijd met een goede start hangen. En Als je met beiden echt 1 en 2 bent, duidelijk 1 en 2. En in dit geval steeds ik nog helemaal gelijk. En degene die dus voor is, wijze mut. Die mut eigenlijk degene die hij verslaan met wel opzieken. Ja, dat soort dingen. Maar dat geldt in dit geval van beiden, want ze met wie voor is, die wint het. Ja. Dus ja, ze kennen eigenlijk net als ze elkaar opzieken, een soort matchrace van mij. En elkaar die, of zelfs elkaar de baan uitzielen bij wie spreken. Maar ja, ze moeten zorgen dat de ene van de oor is. Dus dat zal wel een tendens zijn. Ja. Of ze hebben van tevoren dus helemaal gezegd, we gaan op een kant van de lijn lezen en we zien wel hoe het uitkomt. Misschien hebben ze dat ook wel in. Je weet het niet wat er in het sociale circuit ik gebeurt. denk net dat het hier matchfixing gebeuren zal, maar het is wel zo, als elkaar opzieken is het heel link. Want als je daar op hetzelfde plakje luistert, er is altijd in je krek beter als de oor. En als die oren krek minder is, dan had je er 5 scootjes tussen.
En, dus de kerst is nog beter het vrije. Als je steeds maar dat er een gat is van 5, 6 koetjes ertussen of zo, dan is het denk ik nog volle slimmer om bij elkaar te zitten dan dat is het gelijkst. Maar, want dan mag je misschien 2 heel goed voortkomen. Maar haast verliest altijd in het van oor. Ja, dat is onwis. Er is altijd iemand die is vanuit de start waar je als bij elkaar lezen gaat, er is iemand die is de duwe. En nou, die heeft het dan eigenlijk direct al verlend. Ja. Ja, dat is zo. Ja. Maar goed, we krijgen wel overtuiging van hunzelf. En wat is de grootste kans? Ik weet er persoonlijk altijd meer van om maar gewoon te starten op de plek waar je wil en zielen maar gewoon voor. En dan zie je het wel. Maar goed, je ken ik voor de eerste strategie kiezen als je ervan overtuigd bent dat je er sterker in bent als je tegenstander. Qua skip of qua sturen. Ja, want iedereen die is net hetzelfde. Het skip is net hetzelfde. De skippers zijn net hetzelfde. Die ene heeft de kwaliteit meer op die kant uitlezen dan de andere heeft het meer op het orenvlak. Dus ja, het is maar kijken hoe steen je om elkaar. Hoe schat je elkaar in? En dat gaat dan meer haast om de persoon dan om het skip. Ja. En het feit dat Gele als meeste resultaten nog dan maar 6 punten loeken kan. Zeker als Santje. Daarna Tony Brundel 12. Hoe groot is dat voordeel voor een Gele Talema? Als we machine beiden heel de achterin zielen, dan is dat wel een voordeel. Dus dat als je heger dan een Sander plakje zielt, dan maakt het voor hem ook niks uit. Nee. Dan wordt dat zijn minste wedstrijd. Ja, en we hebben de tactiek en showen van het Graustersgoedje, waar Tamo Oosterhof adviseur is, die Erik Bejeste maar is. Ja, hij kan hem eens wel naar de achterhoede brengen. Dat zou een hele goede tactiek wezen kennen. Ja, we ben benieuwd hoe ze de wedstrijd in. Dat zal zich in de start en in het eerste cruiser zou zich de gauw openbaren, denk ik. Maar Gele die heeft verschillende opties. Ja. Als de wien redelijk constant is en ik weer een beetje aanname is nadat er zo skiften is. Dus in principe dreig, maar goed zielbaar waar. We zeggen bij Makkem dat ik nog even een orenvak op kom. Ze krijgt. Wij praten maar terug, maar. Ja, ik zag nou. Dat zit. Hebben we net in beeld, maar ik zag dat de speedboard met de 2 Gele tonnen hier en nou rjochtvaren leidt. Richting het Wouwelijke Maal. Daar is er. Dus je bent nog altijd met de baan aan de gang. Maar ik zie wel beweging. De vlagen weer even een clear line. Ik zeg ook al dat uw vlagen uit de knoop Hellewaard op het startskip. Zelfs de zwarte vlagen hingen het ik al los. Ja, dan ben ik benieuwd. Dat kon ik wel eens de zwarte vlagen worden. Want het is de laatste wedstrijd. Dus dan moet het ik in één keer goed wezen. Daar hebben we het eens een beetje eerder over gehad. Dat jou toch een beetje druk op. Lietsbietje. Het wordt heel zo druk. Dat is een worst toch goed voort. Worst toch goed starten. Ja, hoeveel risico neemt? Zo voor een noem het trein-klassement. Die had in feite, het is mooi trein worden, maar ja, hij net zo vol altijd, nee. Vind ik. Dus ja, die kan daar wel eens zeggen, nou jongen, ik weer iets er dus even goed op. En nou zullen we wel de beweging. Dan zitten we nou 1 minuut voor het 4 minuten schot. En dan zullen we zien, als het de zwarte of de U-vlagen nou, beide gevallen binnen hele zwieren. Theoretisch ben ze haast hetzelfde. Zeg het nou maar een keer, als je nou te betiet door de lijn binnen, dan is je wedstrijd voorbij. En dan zit het seizoen erop dus. Het is nog wel een Olympische baan, daar is niks in verloren. De witte kegel, maar de noem het waar erop, daar onder de IFK's-vlaag. Jouwt om dat we nog eenzelfde baan hebben. Draaienhoekje lus, draaienhoekje en samen terug. Nou, je kon mooi tellen dat wie het 4 minuten schot.
Koos, we weer wat later inschakelen. Ja, en als ik zoek naar die scootjes, dan ben je nevens mij al oren hier in de baai aan het zielen. En wat we Dienburg zo aan boord. De eerste keer hebben we een vals gestart. We begonnen al wat later. Dan kwam ik terug het op het hart in de Lietse A-klasse. Maar Stert Haas, het scootje wat omsloeg. Met de rap doorheen heen. En nu dus maatje we op voor de laatste. De zonde wedstrijd van de A-klasse. Om het kampioenschap werd 2 koprenners binnen. Gerald Adema en Sikke Heerschop. Beide met 12,9 punten. En bij de IFK's is er ook degradatie. En dus in de onderaan de laatste 3 scootjes. Nou op dit stuit Daan van der Meer, Jeroen de Vos en Zietse Broersma. Die willen maar één ding. Dus je wordt heel goed zielen om uit die onderste eind bij te komen. De U-vlagen. Dat was een thema, maar ik zeg het nog maar eens een keer. Net oer de lijn. En dat is die reed-wiet geblokte Ja, vlaggen, reed-witte geblokte vlaggen. Ja, die kennen ze op het 4 minuten zijn. Dan broeken ze daar verschillende soorten vlaggen voor. Dat kennen de Japaner wezen, dat kennen de zwarte wezen. De W-vlag wordt altijd een wol standaard daarbij hezen. De rode vlaggen daarnaast is voor de baan. Bakboord om. Dus 10 klok indraaien. Koos Kesto hast uit de Ruudwijsje waar de oren, waar de bopperste tonnen nou ongeveer luidt. Ik zou hierin lezen. In het verlengde van het Woudegemaal. En ik zou daar nog een speedbootje met een tonnen achter hem die het nog net te plak luidt. Ja, hier Zal dit hebben de we. bopperste tonnen wezen. Ja, die luidt dan. En met als bij het Boudegemaal komen. Ja, dat denk ik. Ja, dit is de heel winstje tonnen ding. Ja, dan ben je daar nog aan de gang. Daar zoek ik nog. Marijn Olsthoorn, de regerend kampioen. Die stiert op een zondeplakje. Ik net zo'n heel geluk op kampioenschap ziel dit hier. Soort in situaties belutsen. Ja, vaak wel een kenmerk hè, na een kampioenschap. Dan wordt er toch iets oors naar je jongen te zien erbij. En dan ben je zelf soms nog niet helemaal klaar voor. En dan dan je in situaties die we vorige keer kregen we besparen wel blauwen. Het is even weten. Ja, je moet ook altijd een beetje geluk hebben. Ja. Ze is altijd, je krijgt ze volle geluk en als pech in een wedstrijd, maar als je kampioen wordt, dan ga je meestal krijgt iets meer geluk gewoon. Ja. Maar het komt natuurlijk op goed ziel nou, want als je dat net doet, dan dwing je het geluk ik net aan. Yes, dan maar. Nog een dikke hele minuut. Oh nee, Oorlminuut. Ja. Ik ben benieuwd of hier ook nou direct onder eerst maar een skip in beeld komt of hij ze wat vrijheid. Nou, er komt Tony Brundle aan. Ja, die sluit hem op. Die sluit hem op. Maar hoe vier zitten ze van de lijn af? Kunnen ze nog accelereren om de voordeel te gaan? Dat ze net van. Nee, ze wil ze hier het 1 minuut scot is. 1 minuut voor de start van de finale van de Grutte A-klasse. Arend wisten de boer met nog naar de lijn toe. Je had natuurlijk een heel soort gong, dus je kan in de laatste minuut ik nog heel wat. Maar dan moet het God wel snel vinden. Onderin liep het Sikke Heerschap helemaal te lezen. KL zit al vrij hoog. Wonger Talsmeek. Sikke Heerschap helemaal onderin. Die schurren we nou onder al die scootjes deel. Ja, je schurren hem haast net eens. Die komt wel eens een hele gewaagde start van. Oh, die maakt nog hoe stag. Ja. Ja. En hindert ik nog in. En hier zitten ze alweer heel dicht bij elkaar. Ja, omheen. Daan van der Meer zit er. Jonge Jasper. Nog 12 seconden. En hoe ging dat er al hier? Is zeker er in dat goud draait. Het zijn 2 witte turen. 3 seconden. En daar is het startskort. Nou
boven beneden. Ze zitten wat onder. Zeker Heerskop ken die de ton omzielen. Die zit er helemaal. Dat voorste lijkt het mij zeker, hè? Als ik het goed zeg. Ja, daaronder deeltje. Die ken de tonnen lijkt het net bezielen, want die valt al aan. Zeker ken. Met mooi een opschitter op de tonnen heen. Ken hij de startlijn bezielen? Nou, hij had in ieder geval het al een beroerde start, want dan zouden alle skippen denk ik over hem heen draven. Zeker Heerskop. Jongen, wat een risico. Maar hij rekt de tonnen net. Of had er hem al rekken? Niet. Ik denk het net, nee. Nee. Maar hij valt er toch wel een heel in alle en krijgt waarschijnlijk een hele vloot boppen oren. Hij kan straks wel ruimte voor de walvregie. Sibo Siesling liet het de hele start. Ik miste haar. Ja. Daan van der Meer al achter alles del. Waar zit Gele Tadema? Die ziet 2 skippen boven zeker Heerskop aan de benedenkant. Oh, oké, die ga ik even mis. Dus die is goed. Ze zijn al hier goed voor. Ik ga geen loeden op een katriet. En tussen Lucas Bouma helemaal achter alles del. Zo, het soms nog niks in zo'n kwart cruiszakje. Nee, want die mensen kregen moeite om de lijn te halen, omdat de wien waarschijnlijk weer een beetje weer naar links draait is. En de 30 vallen er wat slachtoffers, die krijgt de ton in het helicoon. Maar dat betekent dat die orenslag waar Lucas nou krijgt, ziet eigenlijk beter is dan deze. Dus die mensen die ogenschijnlijk te let verder, die kennen er best aardig bij komen. En ze hebben straks wel het voordeel van dat ze bakbed lezen. Dus voor het kampioenschap prachtig mooi dat zeker nog de tonnen hellen, want ons wie er helemaal achterom sluiten. Maar het is Gele Tadema die voor eerst een betere start had dan zeker Heerskop. Maar waar had de beste? De afrekening komt bij de eerste boei, hè? Precies, het is een kwart cruiserak, dus kan nog een heel soort gebeuren. Ja. Zelfs Lucas Bouma die al achter alles delken, die kent de wien nog geus. Dat kent Joert ik nog een heel soort in wienskiftingen zitten, hè? Ja, er zit zoveel wolken daar. Die ken je nog mooi zien en die hebben alle keer tijdelijk even een effect op de wienrichting. Als je de krek goed invallen in dat ritme of niet, dat is zo'n verschil. Dit is Tom Brundel. Ja. Zeker Heerskop is voor het klapt. Dan Gele Tadema volgt gelijk. Die nou al spiegeling op zeker Heerskop. Wat ik romte voor de wal vregen worden, denk ik, nou dan kun je beter jeder draaien dan te let, want dan zit je sowieso eronder. Ja, dat doe ik zeker wel goed, want die looi leger, dus die moest je beslissen je verder een vrije wind te houden. Ja. Ja. Maar er zitten nog een heel soort scootjes boven hem. Ja. Dat liep het heel lastig te worden. Maar goed, we beginnen nog maar krijgen. Het liedje Tony Brundel en Jesterma die heel goed voor het binnen. In elk geval Tony Brundel. En hoe komt het hier mooi? De wind die skift wel zo nou en dan wat. De fokje is al wat los. En dat is net terug dat het te hut waait. Maar dat in één keer wat een windskifting komt. Het oerzicht is nog even moeilijk. Want ja, laten we de onderste in de gaten horen. Sibo Siesling hier helemaal onderin. Die staat op een gedeelde voorlaatste pak, of de degradatie, noemen Fietje staat op 39, maar hij staat ik op 39 punten. Dus die maakt ik een goede wedstrijd zielen. Ja. Ja, dat kan nog best gebeuren, maar hij lijkt hier net heel geweldig. Nee, hij moest echt achter alles del, dus ja. Hij miste de startlijn volgens mij. Zo. Ja, zag je een mooi zien. Ja, dat zei ze maar, maatje maar nog. Nou ja, dat Gele al waarschijnlijk een hele mooie positie heeft, maar dat de wind een heel beetje begint te draaien, dat die onderste schepen die nou 4 voet lieken te wezen, dat die straks op bakboord een hele mooie wind krijgen op basis van die buien die erom zitten komen. Dan kan het nog heel erg uitvallen dat het nou liekt. Dat is echt niks van te zeggen. Maar ze zielen al aardig op de ton al, die wie al voor het skip te zien. En het maakt het hem ik niks uit als er nou in de achterrijn vooraan zit, als je een concurrent er maar achter zit. Ja, dat is een enorme voordeel. En, dat zit er, en die zit er nou achter. Maar daar had ze door wind en een bui. En is er nog iemand op het scootje die hem echt alleen nog maar dwaande hard maar wet de wind is. En als er gewoon helpt en westwijze mast. Ja, als het goed is, dan
ik zeg altijd bezet, de bemanning en de skipper die moeten in het nou zien, hè, wat er nou gebeurt. En de adviseur die moet eigenlijk constant de toekomst in de gaten houden. Wat er op 2, 3, 4 minuten gebeurt. Zodat wij er op het schip op inspelen kunnen. Dat is eigenlijk de rolverdeling. Maar ja, die ene keer lukt het beter dan de andere keer natuurlijk. Maar dat is eigenlijk wel het mooiste. Dan kan je als skipper en de bemanning kan je dat schip rustig aan de gang houden. En dus adviseur die zit buiten de boot om te zien wat er aan verhoringen aan de gang is. Heel bezwaren hebben ik nog net zien. Juwets, maar lijkt het ik mooi voor het komen te wezen. En Lucas Bouma, zij komen nou stuurboord op de bopperste tonnen. En ja, ik jest er maar te oppassen dat er... Die komt ik aardig hoe stuurboord op die tonnen. En nou is maar krijg hoe die makker met die partij skip moet die hem krijgen. En die liet je toch... Is dit Jester maar al? Nee, dit is Jester maar net. Dat lijkt mij wat te bruin het scootje. Ze moeten die zeiltekens op de kop zetten. Ja. Dat is wel makkelijker. Het is Jester maar wel. Het is Jester maar die in de strijd om het kampioenschap hier als eerste om de bopperste tonnen draait. En hij ken ik op tijd voor Jaap Hofstedel. Ja, nou... Dan doe je het toch wel heel mooi. Nou, je laatste dag, ja, ze zijn nog net in, maar Sabbe Kronen zou kennen. Dat zou wel heel terecht wezen. Hè? Ja. En mooi in het plaatsje passen. Maar ik ben heel gedegen starten naar Sjoerd. Ja. Tony Brundel, ken die er nog tussen? Het is wel links zou een stuurboord aankomen, maar een Sikke Heerskop, ja, die weert ik alles. En die... Ja, die liep het mij te let, Sikke Heerskop. Ja, ik weet Die hindert Arend Wisse de Boer. En wat doet Arend Wisse de Boer? Ja, protest is protest. Zonder aanzien des persoons, liep het mij. En helpt er dan wel de tonnen. Dan moeten we aan de andere kant wezen. Er gebeurt van alles. En een van de kampioenskandidaten is hier aardig in de probleem. Hij helpt de tonnen wel. En nou ben wij benijd dat er vlagen komen. Gele Tanema komt ongeschonden uit de strijd. Hij had van geen in je lest en vaart op een eerste plak. Ja, de rode vlaggen voor de umpire. En dat is bij Ulbeswaga. Die had. En weer een fluitje. En een rode vlag. En is dat... Ja, dat is Sikke Heerskop. Die krijgt een protest. Nou, dan is al vrij snel, liek het mij... Ja. De Spanning meer en meer. uit het kampioenschap, ja. Met het bovenste gedeelte van het klassement. Ja, inderdaad. Dit is wel heel bepalend. Zo lang zal die wedstrijd niet bedeuren dat er daar nog een kans voor krijgt om dit alle keer in te halen. Het wie alles of niks. Maar Sikke Heerskop een hele gewaagde start. Correct de startlijnen hellen. Toen heel riskant hoe stuurwoord op die tonnen. Ja, je matte wat weer gedaan. En dat kon net. En hij draait nou een rondje. Ze doen het wel heel vlot. Ja, dat wel. Maar je krijgt hier mentaal wel een enorme dreun van. Ja, ik wil omdat je zorgt dat je grote concurrent mooi eruit leidt. Ja. En dan geven we eens even voor het tweede plakje Sjen. Want Tom Brundel, die stiert 1,1 punt achter op 1,1 punt achter op Sikke Heerskop. Ja. En die leidt op het tweede plakje. Dat wordt ook nog interessant, ja. Ik ken nou net zien wat voor skip maar ertussen zitten, hoeveel precies, maar dat komt dichtbij. Maar als hier niks geks gebeurt, geen scootjes omslaan, geen hele grote skiftingen komen, liep het voor het eerst toch dat Gele Tanema, dwarpjester maar op kampioenskoers leidt. Zit het 10 of 11 tussen. Ja, voor het tweede plak. Al wat scootjes ertussen voor het tweede plak. Dat ben ik halve punten die hij erbij krijgt. Zo, virtueel?
Nou, nee, zoals hij nou is, ja, zoals de stand. Als hij op half dik eindigt, dan zou er op 23,9 komen. En Tony Brundle op 22. Ja. Zoals het er nou in leidt. En dan zou zeker treden worden. Ja, ik denk dat zeker ik een beetje de klas wordt is terug die lijndraaiing, waar terug sommige schepen de lijn het heli komen. Dat hun toch verder sturen op het zielen moesten dat ze tochten om hem te hellen en 30 in de problemen kwamen bij de start. Dat is wel heel risicovol wat ze doen. Ja. Dat zal vast net zo de bedoeling geweest zijn. Maar ja, het is, je wist dat hij wie skifte. Ja. Hè? Je weet dat die buien er hingen. Ja. Ja. Nou ja, het gewoon, dus gokt ja. en verlend. Ja. Moet nou het zwarte wief. Ja, die steen ik nog aardig onderin. Dus die ben ik heel blij mee. Een goeie. Ja. Die zit op het treddenplak. Dan Arend Wisse. Lucas Bauma. Ulbe Zwara. Het is Lucas Bauma nog die tussen prikt. Het is alle reglementair. Ja, het is een met hem heen om die schepen van het lief te houden. Dat ik heel keurig. Nou, en het zou voor hem ik mooi wezen. Nou, het drama voor hem op Ichtnebregen om weer een mooie wedstrijd te zien. Dan kun je ook van als coach nou, want het... Ja, hij had zeker dat het ermee ophoudt. Maar loste ik daarvan als je de winter in ging. Maar een leuke uitslag of dat je als laatste eindigde, dat is toch een oorauskiet van zijn kampioensweek. Dat bloedt je toch lang bij. En voor Arend Wisse is het gewoon jammer dat het op Ichtnebregen mislukt is. Want door zit er een prachtig kampioenschapsziel. Makema Sonde om die hele winst te tonen heen. Daarna Marijn Halsthoorn. Dan de Ut en Thuis. Dan Daan van der Meer. Mooi. Voort erbij de Eelkje 2. En nummer 12 de jonge Jasper. Dan Sietse Broersma. Ja, die met ons natuurlijk volle meer naar voren om de degradatie te ontrennen. En Sikke. Heerskop. En daar een orenman die in het probleem is, die al heel lang in de A-klasse zielt. Sibo Siesling. Die zielt op een 15e plak. En dat zou betutten dat hij degradeert dat er hier op dit plak blijft. En nummer 16 is de debutant Vonge Talsma. Ja, Vonger is dit al aardig veilig ook, hè? Ja, dat is dit mooi in de middenmoot. Ja. En voor Sibo wordt het wel zaak om wat voor u te zien. Het zal wat noffelig wezen bij het dorp Jestermar. Die mooi zal voor ons zielen. Dat je een concurrent nog dichtbij had, Tony Brundle, maar dat is net zo'n grote concurrentie, het puntenverschil, maar dat je grootste concurrent helemaal in achterruim omzielt. Ja, en toch is het nog gevaarlijk. Want juist omdat er zo'n een achterleidt, sloept de kans erin dat je wat gemakzuchtig wordt. Je moet bij elke boei de controle houden. Niet een boeieruitje. Ik niet maar per ongeluk in dit geval Tony Brundle komen omdat je wat gezellig zit te praten. Omdat je denkt dat je het onder controle hebt. Je moet het er op het lijst achter scherp blijven. Maar als je onder omstandigheden protesteert om te praten, is het dan net. Nou, nee, maar je raadt je ervan uit. Ja. Voorlezen en je riant winnaar vielen, dat is levensgevaarlijk. Er is je maakt ik machinaal dan. En dan kan soms ik wat in die groep slaan. Hè. En ik heb ook wel eens een kampioenschap gespeeld. Wie er echt helemaal sloeg alles deed. En nou, we hier het net beneemd, wisten net wat kwam, maar dat valt aan de hele groep. En, maar hun inschattende, ik mooi hun korfbalervaring, de redelijke hege sporten al hier. Precies. Weten zij wel een beetje. Dit te managen, maar ja, het bloedt moeilijk.
Nou, ik zei, door maakt je net de fout om de grutskoor te laten aan te loeken. Want daar zeggen we in de Lietse A een scootje mooi omslaan. En sjurg eens even mooie beelden hoe Tony Brundel deun op de kont zit van Jester. Maar ja, je trots ook kijken een foutje maatje. Ja. Hè? Dat is of toch een oor. Ja, had je net op de fouten van Noor rekening meer omdat je in een scherm bent. Dus ja, hij zit ook met de vuist omheen, Gele. Dus, hij wil zich scherp houden, Kessje. En hij is bezig om die ploeg helemaal optimaal te houden. Ja. Prachtig gezicht vond ik dat trouwens even. De hele die expressie naar die bemanning daar. Maar, terwijl wij denken dat ze het eigenlijk al haast een feest vieren binnen, probeert hij er nog alles uit te krijgen. En we hebben naar die mooie beelden, maar die mooie loften erachter. Tony Brundel liet het toestaan te gaan. Die klapt erachter waai. En dat zou voor Jester maar ik wil lekker wezen natuurlijk. Want het safest is natuurlijk helemaal voorop varen zonder boten bij die in de buurt. Ja. Ik krijg steeds geen vergissing in mijn maatje. Lucas Bauma. Had hij een reden protestvlag erin? Ja. Ja. Schitterend gezicht, hè? Dit. Ja. Prachtig. Als je dan even de achtergrond sjuggt erachter, dan zie je ook hoe snel die skippen er toch heen broezen. Het is ook wel topsnelheid, denk ik, Joodsa. Ja, dit is het mooiste wetter. Hè? Dat dan toch wienwijzen met dan. Het is je vrij jip. Dus Ja. die skippen die beginnen niet onder de grondvers te zoeken. Dus ze kennen hun gangmaatje die de wien hun jaarval. Dus dat is, in die zin is dit het snelste wetter, zeg maar. En iedereen aan boord bleef, hè? Ik bedoel, San Pijlster, als die even, wat van de week al de discussie hadden, dat een bemanningslid aan boord gebracht waren, dat wie ik bij Gele Tadema, dat wel of net mooi. Hier de vlagen bij Lucas Bauma. Ja, dat heb ik net jongen. We zien wie of wat dat is. Dus de wien Dat ook, redelijk stabiel is op stuit. ik ken ook mooi de vak van Wilma Zwager. De nieuwe vak, Mosjen, die is aardig behendiger uit die oren, ik heb Mosjen. Hij doet het er goed op. Ja, hier sjuggen we hem. Ja. Ik denk dat dat een goede keuze weer van Dat hem om, denk ik, om ja. te wisselen. Die stiert er mooi vlak op. Ja. En hij draaft er terug in. Ik mooi in een helling, hè? Ja, Geen, geen rare geen beweging. bewegingen. Dat betekent dat de snelheid heen glijdt. Ja. Skip hem zuiniger beginnen te rennen, om wat voor reden dan ik maar. En dan komt er een naaienvlaging, is heel scheef en je hebt heel mooi stabiel. En dan leidt er eigenlijk op topsnelheid. Kent niet beter. Dan is er goed te sturen. Ja. Dus dan had de skipper minder moeite en kan ik alle vlaagjes goed oppakken dan. Ja, hij krijgt zelfs even tijd om het helemaal te zien of bij de oren skippen zitten. Maar dat betekent dat er het onder controle heeft. De kampioenskandidaat. Die zal hem nou echt wel nemen. Dat wie Gele Tadema krijgt even in Tjeneljacht. En waar zitten de oren? Kanshebbers Tony Brundel, zeggen we daar al. Die strijd voor een tweede plak. Ja. En liek het toch wat een minder slagje te hebben. Want het zwarte wief komt er net als mij al heel dichtbij. Hij gaat nou woensdag. Gaat er rond, ja, het zwarte wief zit erop op. Ja. En sjurg eens even, Gele Tadema had alles onder controle. Zielt Heger daar in de mar. En shut denk ik genoeglijk de strijd achter hem losbast. Dit is fijn. Dit is- Als je dit op skip extra ertussen. Ja. En zijn zakje een beetje op hem. Ja. Hij kan de klap en hij kan de tonnen waarschijnlijk in het pak klappen. Maar Tony had toch wel een klapje meer maken. Ja. Dus Ja, die gong in onval en dat is de slag toch net. nee. Nee, dat is bij een afweging. Hè. Je kan er achterom stielen. Dan weet je zeker dat je zijn gisteren maar nooit voorbij kan zalen. Dan moet je wel in aanval, wil je nog wat van. En voor iedereen is het ook verschillend wezen. Hè? Als je het eerste, je tweede wordt kennen, dan is dat fantastisch. Maar
Tony had natuurlijk al 6 kampioenschap, mag er 6 kruisjes op zijn shirt staan. Dus ja, die wil dan of gewoon nog een dagwinning Ja. of niks. Of alles of niks, ja, Ja. precies. Ja. Het Zwarte Wief had zich nesteld tussen Tony Brundel en Jestermar. En dat is natuurlijk voor het Zwarte Wief ik prachtig mooi, want die staat op 37,6 punten. Dus die staat ik heel dicht. Ja, in de degradatiezone hoor. Ja, nou, dat is eigenlijk heel bijzonder, want ik vind ze altijd heel mooi zielen. En just nou ik weer het skip luidt er heel mooi in. En zo goed hij dan een skip net volgen op de jam. Wat precies de oorzaken ervan binnen, maar qua snelheid en qua hoe ze met het skip omgaan, dat ze dit ik makkelijk in de A-klasse te handhaven wezen. Nou ja, en 2 jaar lien moest er met de nieuwe formule moest er haast een ton extra ballast in meende ik in dat skip. Ja. Dus iedereen verwachtte van, nou, die zien we nooit meer terug. Maar die zielde toen maar dat gewicht alleen nog maar beter. Dus Ja. En dat met Joert zeker geen nadeel wezen. Jestermar, jit nou ik staag. Die maakt toch nog een slagje maatje. Ja. Twak het waren, hè? Jaap Hofstede de laatste jaren. En nou opeens, ja, in de zwargen, maar dit ligt er goed. Hij draait een beetje onder Jestermar, dat is jammer. Maar Jestermar is gauw bij de tonnen, dus Makkem komt daar ook heel mooi om boppen. ja. Maar het is een mooie baan, want je wordt gedwongen om een paar slagjes naar de tonnen te maken. Prima. Er is, ja, Al dat werk van het comité, van het wedstrijdcomité, het wel aardig vertuten in. Ja. Schitterende baan. Kunnen we toch dat hij een beetje in uitschiet naar wie zit van Jestermar. En dat is voor hem jammer, want dan komen skip op bakbord aan. En dat wordt nou misschien 30 kritisch, maar dat kennen we niet helemaal zien. Wilt Jestermar voordraait, dus hij zal ook heel snel van die wien aanwijzen. Nee, het valt mij, want Ja. maak hem maar ik nog een keer terug. Ja. Maar het lijkt toch dat hij achter Makkem Del draait. Het Zwarte Wief. Makkem daar nou weer voor Del? Of skift die wien zijn enorm? Maar de Fok die klappert helemaal. Ze Ja. met een heel lijn afvallen. Ja. En dat zo betutten dat hij in stuurboordslagen zit. Hij draait enorm de wien. Ja. En dan Jestermar hier dus daar geen last van die wienskifting. Die weer op die. En die wie op tiet. En die is dus al lang en breed om het tonnen. En nou, we beginnen te klokken. Want dit ben minuten haar straks. Nou, dat is, maar het zal haast wel een minuut wezen. Tony Brundel er weer tussen. En dan heb je kans dat hij geen Sazuel Bezwara, die dan nog wel in die goede slag zitten. Dat hij er heel dichtbij en die tonnen dan makkelijker onzielen kennen als die Vlaagse steenbeeld. Jestermar nog steeds op de eerste plek. Maar het is het Zwarte Wief dat Tony Brundel voorbij vinden is. En daar zitten allemaal al heel dicht bij elkaar. Ulbeswaga, Ja, die met, mooi romte voor de tonvregie. ja, die met romte van maken. En dan zullen we eens even zien wat Jos Spijkerman, de umpire, ervan vindt. Ah, die is er goed bij. Shit, dat gevaar. Ja. Maar gevaar voor eigen leven Hij zelfs. stort hem ertussen. Dus, Prachtig. maar we noteren Ulbeswaga toch op een 4e plakje. Maar Makkem, ja, hij is binnenste, dus we zullen straks zien hoe het bij de tonnen komt. Dat zal Makkem of Ulbeswaga wezen, dat is nog net zo voor. Maar Makkem had een mooie slag die is aardig in opmars. Ja. Arend Wisse, die is wat afzakken. Dan komt er Lucas Bouma om de tonnen heen. Ja, het wordt net zo'n zinderende finale als bij de SK's. Daar hebben we haast van uitgaan, maar
Nee, het wordt in de top, maar dat is spannend niet. Dat kunnen we nog wel vaststellen, denk ik. Sjuggen we zien nou ik dat het al een heel dal een vaderwiens rakwurden is hier. Dus dat betekent dat er inderdaad die wien behoorlijk draait is en Ja. en ik steen bleef ligt het. Dus dan zal er toch wel wat met die baan gebeuren, Matten. Ze met die baan weer op repareren, denk ik. Ja. Gelukkig in de eerste slag dat er net zulke skifting in zitten, dus dat wie een eerlijk rak. Ja, dat kan je net niks precies. Mooi plaatje. De hele baai van Lemmer in het zicht. De Lemster Tour op de achtergrond. Dit ben ik een linker situatie. Hè? Ja. Allebei door stuurboord, maar die ene verder wien en de andere onderwien. Dat het onderwienskip met voorrang. Maar soms is het ook dat de verderwienskip moet bakwoord lezen en de onderwienskip moet stuurboord. En dan is het nog moeilijker om te beslissen wie gaat voor, wie langs. Het onderwienskip willen natuurlijk de kostenroute varen. Maar ze hebben uitwerkplicht als er een verderwienskip op bakwoord komt. En over de degradanten sprutsen. Sibo Siesling wrakselt hem wat niet voren. Had ik de kampioenskandidaat zeker heerskop te pakken. En daar van der Meer is niet achter een zakken. En als hij... Sje. Daar van der Meer die heeft Ja. een ervaring met je Ja. vrouwtje. Daar van der Meer draait de led Ja. voor de jonge Jasper. Ja, die risico. En er is alle rond onder hem, hè? Ja. Dus ja. Dat is jammer. En daar draai je dan ook nog een keer in het gat. Komt Vonger Talsma dan op die toestag. Dat liep het wel. Maar ik dreig hoe stag. Maar die leidt op die toer bakboord. Maar die zit ik in mijn corona. Ja, daar was rond te vregen voor. Kijk maar, die krijgt de druk. Ja, zit hij hier nog? Ja, Daan van der Meer had ik een reden vlagen. Dus de uitslag in de achterrand zal nog wat langer op zich worden, denk ik. En wat gebeurt er bij Vongertals met Sietse Broersma? Hier Sietse Broersma al jeder roept dat hij hoe stag wordt voor de hindernis van die skippen die er op bakboord omkwamen. Dan zou Vongertals maar weer de klos wezen. Ja, de umpire had een vlaag. Tjen. Of had ik hem correct mist? Nee, dat wie even te betiet. We zullen het zo zien. Hij wie er in ieder geval bij. Maar laten we naar de varing gaan. Jester Mar is alweer bij de tonnen. En Liekert van al dat gevrot helemaal geen les te gaan. Nee, als de kapper voor horen kan ze met dit de mooiste meters die staan is de kerst. Vrijzielen Vrij zielen, ja. op het kampioenschap. En ogenschijnlijk alles onder controle. Ja, zo hoe haast net eens meer op je te klappen. Hè? Nee. Moesten ze dat in het eerste rakje nog wel even. Ja, Maar nou, de wedstrijd die komt ik dichter bij het eind. Dus de concentratie bij het houden wordt steeds makkelijker. ja, ze krijgt nog de voest. Nou een iets vingerke. Ja. Dus ja, de ontspanning die sloept erin. Maar de scherpte zullen er wel blijven. Het wordt wat noffelijker zielwaar lijkt het. Hè? Ja. Dit Ja. is, Beetje rustiger. Ja. En er zal een programmeester uit die eerste maar hier onwijzig wijzen neem ik aan. Want het scootje wordt eigenlijk breder roeken, hè. Ja, hele grote groep van ondersteuners en donateurs. Het bedrijfsleven daar die doet van harte mooi. ja, en dan krijgen we toch de jaren dat Sietse Broersma een strafrondje dwaan moest. Nou, dus dan Is dat een kunnen we die degradant? toch noteren als zeer stevige degradatiekandidaat. Want hij staat eigenlijk op het laatste plak. En Sielde al in het achteraan. En is de nummer 2 al om de tonnen. Die is nauw om de tonnen. 1 minuut 24 is de voorsprong. Wil Tony Brundel het Zwarte Wiever? Oh nee, daar zit Makkem nog weer achter. Het Zwarte Wiever is al om de tonnen. Dus het zal een minuut voorsprong wezen ongeveer. Arend Wisse de Boer. Weet correct Ulbezwagen nog van het lief te horen. En nou maar je net uit het roer rennen en te snel omheen, hè? Zoals Ulbezwagen. Dan zit je al, ja. Dan zit de Giek al achter haast de verstaring.
Ja, het is altijd link dit, hè, want de binnen is een schip met erom te hebben om het zeilen te gaan. Dan zit je goud er dichtbij. En hulp het vlok nog een keer. Ja, En maar het gevolg daarvan is dat er nou een schiet in zit. Hè. hij loopt helemaal voor de eer. Ja, hij zit er te dichtbij. Ja. Dan moet er eigenlijk direct terug. Maar ja, daar hebben ze scoort net aan. Dan kan je haast net terug de wien komen. Dus dan moet je eerst er even weer omvallen door de bogen en gankje erin. Hè. En als je het nou wel achterom had, dan ik nog draaien kan. Ja, sure eens even. Meters Ja. wat je hier verliezen. Ja. En dan moet er de mazzel hebben dat er een gat achter zit. Want Ja. anders dan kan je het eens draaien. Nee. Dan moet je dat hele soerrandje jou maatje. Het Zwarte Wief. Ja, dat is deze man net. Maar dat scootje dat er achter vaart. Die vaart op een hartstikke mooi zwarte plakje. Ja, dat is inderdaad prima voor zijn lijfsbehoud in de... Ja. Ja, tje. Ulbe Oestaag. En koer dit wel. Precies. Nou, Nee, dus. nee, dat koer net. Liek het. Lucas Bouwman moest een heel lang afsturen. En komt daar terug, ik onder die zeilen terug. En met dien te gevolgen moet ik terug de wien. En die krijgt nou, ik weer in je boven hem, die mij draait. Hoop ik voor Lucas dat er de wien de krek van langs hoort. Het lijkt het al zo te wezen, ja. Ja, dat komt goed. Er is weer de 2 keer de klas geweest. Arend Wisse, Jit gelijk mooi. Tony Brundel, ik Oestaag. Hoe 4 had Jester maar het slagtros zetten? Ja. Mak hem. Het is daar. Het komt heel mooi tegen bij het publiekdeel. Mak hem onder randen van het wedstrijdwetter. Want daar zullen wat gele of rode boeikers lezen die de wedstrijdbaan markeren. Daan van der Meer zielt er, maar die maat nog. Die zit nog net in het kruisrak. Die had ik een rondje draaien matten. Dan zul dat ik haast een wisse degradant wezen. En dan is er nog één, waar we opletten matten, die we nog net zo volle neemt had. De Ilkje 2. Waar zit Jeroen de Vos? En werd het nou nou goed, werd het dan een beetje een wedstrijd tussen Sibo en Jeroen? Dat de denk Vos? ik dat dat, ja, dat zal een wedstrijd tussen Sibo en Jeroen de Vos wezen. Er zit één puntje tussen. En dat is in het voordeel van de Ilkje 2, zoals het nou lijkt. Want die zit achter de Utentus. Die zit ongeveer op een 10e plakje zielen. Ja. Dus Sibo hier ze pas 3 achter hem, 4 achter hem. Dus die zit er in ieder geval 1 plak achter. Misschien wel 2. Jestermar Trodewien. Die had van geen les. Die kan volledig zijn eigen slagen kiezen. Ja. Ja, dit beleef je maar een paar keer in je leven. Ja. Deze kilometers chillen. Maar dit gevoel. Ja, want het ene kampioenschap is mooier dan het oren. Net wat weer die allermooiste. Kist hij dit nog herinneren? Jawel, de eerste weer de mooiste. Emotioneel gezien. En op Ziel. Op Ziel 2012. Ja. En wat gebeurde er toen die wedstrijd? Nou, die hele reeks. Hier we gewoon safvolle uur op de rest in snelheid. Dat is weer al in de hele huis een kampioen volgens mij. En nou ja, dat ben gewoon qua uitvoering heeft het dan was geweldig getroffen en dient marginaal. Dus dat is gewoon een heel groot feest. Maar ja, die allereerste kampioenschap, dat is nou voor Jester Marixa, dat is qua emotie, is niet dat het diepste. Ja, alles wat je voor de tweede keer doet, raakt je gewoon dan wel iets minder dan het alles wat je voor de eerste keer doet. En wat weer die spannendste? Nou, ik denk 94. Ja. Dat weer die eerste. Ja, ik ja. moest het op een laatste dag nog. Ja. En dat is, vond ik niet de mooiste kampioenschap om een uit de Sjen wel natuurlijk. Ja. Maar als Sielers heet Lauwer maar onder controle. Want dat ben je het hele hier. Hè? Want je gaat nou na een week naar de uitvoering van wat ze een hele hier aan het binnen. Qua training en qua denken. En mensen maar bij elkaar krijgen. En daar zullen we nou dan de uitvoering van. Maar je bent er een hele jaar mee bezig. Dus
Ja, dit is heel spannend en heel emotioneel voor deze man. Nou, Koos, daar is er stil van al deze Ja, scootse retoriek. Maar Nee, maar ik snap het wel. Ik bedoel, als ik een zocht naar Gele, hier een goede regen, maar vooral op Ichtenbregen, maar een tweede plak in de winst. En nou een hele goede start. In de wedstrijd werd het omgeerd. En dat zou uitlezen. Ja, dat maakt een fantastisch gevoel, ja, natuurlijk. Ja, en dan krijg je echt zien dat je er zo krijg ik zijn materiaal bij de kleven. Maar je bent er in de holle kleef Ja. voor. Hè? Daar hier wat voor de start voor. Hoe zit je in de holle? Niet alleen naar de skipper, maar het hele team. En dat is zo bepaald hoe je de eerste meters op die start, maar ik uit de start varen. Nou, hij heeft alles op rit, dus. Ja, het hele jaar dat channelitten. En los van de snelheid van de skip, maar gewoon qua uitvoering. Als totaalteam heeft je dit gewoon 4 het beste dient. Geen ups en downs, geen rare perikelen. Geen risico's nog, maar het net nodig weer. nou ja, en deze dag benadruk je dat je Ja. de terugte kampioen binnen. Ja, dat is super. Dan worden er door de oren dingen, Wolf net Jilder protest, Wolf net zo'n boord brengen. Dat is dan al hier net meer in vragen. Het is Ja. gewoon jere, Dat Wolf net aan boord brengen, dat is protesttechnisch dan wel een terechte vraag. Misschien die je stellen kennen, maar ze krijgen even hoe het ziel daar Precies. werkt. En qua ziel ben je sowieso de terechte winnaar. Ja, en ik vind dat de Wolf net aan boord brengen, ja, is een detail waar je mij op protesteren, want dat jet ik bij de wedstrijd, maar ik zoet zelf nooit van. Dat, Maar er is nog niet in, hè? Dus, nee. we hadden er verder net meer hoor. Nee. Het is gewoon, Dit zij is- zullen gewoon een grandioos kampioenschap maken. Een zesde blakje ontnoten als minste wedstrijd. En dat had er alle schijn van dat ze 2 keer in worden. En dat maar hoe zo'n dagen, hè, of hoe 6 wedstrijden. Ja. Ja, knap. Wel weer wat donkere wolken. Er komt wat de wien Komt, draaien, zoals het is. ja. Ja, en wat meer wien misschien, maar ik zeker draaien. Dus ze kunnen heel wat permitteren, maar ze moeten op een hulp blijven. Tony Brundel. Mat nog nooit de tonnen ta. En het zwarte wief zit er ook nog. Ja, het zwarte wief. Heel dicht. Of het mak hem heel dicht bij het zwarte wief in de buurt. Dan zou Tony alweer een plakje zakken werden. Want zij kennen alweer hoe stag. Maak hem eens een scootje wat hier heel wisselend zielt. Hè. Sommige dagen fantastisch. En andere dagen ja, gewoon matig eigenlijk neven ze daar ervoor. Nou ja, nemen we even. Ze hebben in een halfde plakje. Dat weer dus hun minste. En ze hier een materiaalpech op hielpen. Ja. Ja. En als dan dat juist, en dan hast een 2, een 3 en een 4 en dan deze wedstrijd, dan hien ze. Ik doe het ik gewoon nog voor het kampioenschap, maar die hien ze Ja. die pech net gewoon op hielpen. Nee, dat is heel bepalend dan weer. Hè. En Vlieden hier hast op degradatiekoers en het hier ervoor kampioen. Dit zal heel fijn gevoel wezen voor de jongens, want ja, dat vreeg ik al, waar staan we precies? Ja, nou zijn hier als vorig hier. Ja. Hè. Ja. We noteren op de eerste plak nog steeds Jestermar. En ik denk het zwarte wie weer nog tweede. Makkem noteer ik nou als derde. En hier Tony Brundel als vierde om de tonnen. Die had dus weer een plakje verschieten, zoals ze dat op je Fries zeggen. Dus juist ik dat nog komen die buinen weer aan en vlak voor die buien neemt die wien even wat ouw. En dan gaat er waarschijnlijk weer een beetje draaien en dan neemt het straks weer wat ta. En dan krijg je echt nog aan de bewegingen van de skippers en dat ze ja, wat in de stillere fase zitten. En nou, als het nou wat te winnen moest, dan begint je nou te denken, zal ik er even uit heli? Of zou het er betijd wezen? Ja. Kijk eens van man Shibo die nog echt wat winnen moeten. Is dit een hele cruciale fase, wat dacht ik? Koos, wist toch nog de exacte tijd wanneer wij starten binnen ongeveer? Want het is natuurlijk ook de vraag, maar deze waarsomstandigheden En de buien die erom en komen. de buien wat Ja. er rondkomt, hoe lang je deze wedstrijd nog terug? Ik denk dat het wel haast een oeren letter wie is, net. Ja, Ja. en dat moet je wel erbij optellen. Hè? Ja. Want Ziel wel geen wedstrijd, maar het wel verleden blij, hartstikke ja. vol van je. Ja. Ik heb wel even zien uit de punten. Dat Gele dus dat heeft het plakje gehad. En dan werd er kampioen. Dan had er 3,8. Maar waarom ging naar 2014 toen weer Jelle Talsma die hier 15 punten. En Zo. in het verlengde ervan, hè, wat je bij de SKS zijn, de kampioen, Grauw, die hier een protte punten in verhouding daar gewoon orenkampioensjaren. Ja, trekking Dus- Comagnon is een heel mooi score. De hele, ja,
hele goede score. Ja, dan is het wel duidelijk. Hè? Hier zitten ze nog lekker bij elkaar. Zeker Heerskop is toch ik alweer een aardig handje niet voor, niet hè? Lucas Baum alweer voorbij. Ja, daarom. Dus, En hij is Arend Wisse al voorbij. Dus ja, die zielt wel een hele goede race. Maar hele goede wedstrijd, Schilder. ja. Maar hoe meer je omheen komt, hoe moeilijker dat wordt. Nou goed, het is het enige wat te proberen kan. En dan maar hopen dat er op een hele rare bui een idiote windskifting komt. En dat hij daar iets met wang kan en Gele niet. Daar zal er nog wel op hopen, denk ik. Maar dat lijkt me heel sterk, want die laat er nou zo aan uit. Maar, De Wini liet het wel Ja. heel erg te draaien. Want je, ja, de jonge Jasper kende tonnen haast net in zo'n af. Nee, Wat heel mooi mooi. een opschitter. Nou krijgen ze hem weer wat beter. Maar hij is weer in beweging. Ja, Ja, Ja. dan krijg je direct weer een drukkertje wien. die het hem even wat vallen. Maar wat Gommerin om even een opschitter te maken zien. Ja. Die had ze nedig. Maar Ze redt het. ze redt het keurig. Ja. En hij stond nog een stand. Ja, want ik zag even, ik stiekem ze nou naar het Ruud hieruit. En dan is het opvallend dat achter Tony Brundel, dat is mooi van hem, daar vaart de Utentus. Beste klassering op nota. En daarachter, op hetzelfde plak, de Eelkje 2. En dat is van Jeroen de Vos natuurlijk mooi, want hij stiert op degraderen. Ja, en dat je dan het Joert Satterdocht, die ertussen staan op hetzelfde plak, dan zoen je de zaak en de inboel dan wel eens rijden kennen. Ja, want achter de Eeltje liet het een aardig gat te zitten. Ja, dan komt Marijn Alsthoorn achter de Eelkje, maar er zit een gat. En daarna op het achtste plak is het Ulbeswaga. Die is aardig oorzakken. Komt van een vierde plakje. Ja. En dan krijgen we die orenkandidaat. Nou, we die zeker dan- Heerskap alweer. Ja, die al we draaien nog. Elbe het De een hoop grote les kandidaat kregen weer. van die benedense tonnenronding. Dat het er, Maar daar zie je het Arend Wisse nog voor. Die joeg hem die minnewien. Ja. En dan is er toch een enorme skifting west, denk ik. En had Arend Wisse de Boer helemaal in de minneslag zitten. Want die had een heel soort plakjes verschieten. Die laai ik op een vierde plak haast. Ja, die is nou het ziende. ja, hij is weer aardig aan het noorden. En nou het even stil geweest en nou begint het, nou zitten wij er meer in het noorden. Nou begint er ook weer rond te wakkeren. Ja. Dan krijgen ze het nou weer even een dreig. Fysiek jongen dan de meesten het laatste stukje van de wedstrijd bij Maningsleven. Dus Arend Wisse de Boer op het ziende plak. Lucas Bauma is de nummer 11. Dan vrouwtje Ozinga, de jonge Jasper. Op het trekkende plak Sibo, Siesling. Die is Karel tussen een beetje naar voren. Maar er ik nog alles om doen. Want Zeker. Sietse Broersma zit er nog achter. En Daan van der Meer. En dan op het allerlaatste plak van Talsma. Ja. En dan hebben we het rijtje compleet. Ja, daar komt de oorwaar aan. Hoe volle ronden letten ze nog zielen? Nou, het is duidelijk dat de eerste man nou denkt van het is mooi genoeg geweest. Ja, en degene die nog opties juggen, die willen dit nog wel even een keer een rondje terug in letten natuurlijk. Ja, voor het kampioenschap zal het, als alles goed is, terug door aanbeleven net zo volle minuut maar het zit er vooral ik achterin. En dan Ja. met name tussen Daad van der Meer en Sibo Sisling. Ja, maar op dit stuit kun je de drie degradanten aanwijzen. Ja. Omdat Jeroen de Vos nou op het zesde plak leidt. Dus die doet een mooie haal. En dan zo'n Sietse Broersma, Daan van der Meer en Sibo Siesling de pin uitwijzen. Ja, dat is Ja. wel heel bijzonder wijze. Ja,
Van Sibo wel. Ja, dat Ja, is zeker. Jeroen de Vos die kroept er tussenuit. Ja. Ja, dat scheelt. En dan maakt Sibo ik nog een mirakelhazen. Want dat scheelt maar één puntje met hun. Nou, dat zag ik zou net gebeuren. Door dit schip Machibo en Troer alles gedegradeerd werd. Ik denk het haast niet. Ik denk het ik net, nee. Nee. Net dat ik het weet. Nee, heel bijzonder. Haast 20 hier zit er nou op de streetbar. Ja, dan kan je zien, hè, dan kan je nog zoveel ervaring hebben, maar als het echt niet lukken wil en alles in zit, dan is het haast niet in te vechten. Dat is een beetje een keer erom hellen, Elke. Hoe Sibo, hè. In dat beleid werd hij het rapporteer hiervan. Nou ja, hij miste nog één prijs, dat is het kampioenschap. Nou, en dat ruikt hij zo dan kon de brander wel in. Wie het gek zijn natuurlijk, maar ja, en nu is het verhaal heel oors. Want dit werd natuurlijk een poelpetoer om dit nog te ontrennen. Hij doet er ik nog alles om, hè. Investeert ik nog dik. Hè? Dus als ik net zei van nou, we zien er nog wat mooi. Hij is echt nog wel gebrand om eens een keer kampioen te worden. Hij is al een aantal keer een tweede west. Ja, waarschijnlijk stiet het er ook hartstikke mooi op. Alle keer, Ja. maar keert niks zo. Het schip ziet er prachtig uit. En begon ik prachtig op hielpen, maar in tweede Ja. plak. Ja. Ja, dat moet er straks maar eens even uitlezen. Wat is dan kant? Ja. Nou, Juster Jong zou er nog een beetje op de televisie. Ja, misschien willen we wel. Word ik wel te oud? Ah nee, flauwkul. Dat kan wel niet zo zijn. Nee. Maar ja, dat hij zelf nooit in de gaten. Nee, dat is weer. Dat is weer. Dit maakt het. Zwarte wie wezenlijk op mij. Maar dit is Jester Mar. Maar die loopt op kop. Je bent maar een feest onder de waanden. Want dat kan eens net met misgaan. Of het maar, want het is een behoorlijk... Ja, het is nou onrustig. helft de wind heel erg honger in de bui. Komt ik nog een heel groot vrachtschip inzetten. Dan bleef hij in de geul, maar ja, hoor het spul oranje. Ja, Ik geloof dat die wien jij er bij u is dan dat ze nog bij deze scootjes komen, maar we zullen het gelijk zien. Want het is een dikke poester, hè? ja, dit wordt nou even heel hard. Het is nou echt haast wel als je in een windkrachtsaison, denk ik. Ja. Echt een En dus kwestie. zo'n je steeds kennen wat doet de wedstrijdcommissie. Praktiseren ze alle oren. Finish. Ja, dat is nog moeilijk, want ze zitten in verschillende raken afheen. De schutjes zitten in een paar verschillende raken, dus dan moet ze eigenlijk was dat... Sure maar eens even. ja, er Al een grote knik in de score bij maken. komt nog meer hoor. Ja, en hij shift ik in één keer weer. Ja, ze zitten weer oranje. En dat is ook heel link, hè. Wat hij dan draait en dan haast alles krijgt weer aan, dan laai stil en dan krijgt er nog een dikke hier doorheen. Ja, dat ben de gevaarlijkste momenten eigenlijk. Ja, ik denk dat de wedstrijdcommissie er net onverstandig aan doet. Om zo snel mogelijk de files erin te lezen. Want we hebben een eerlijke wedstrijd gewoon om het nota. Skifting is al west. Ja, ze En zitten nou- Jester maar ik al, ja. Ja, sure eens even. Grutte knik in de scoort. Geen risico's. we hebben dat net jongen, maar de eerste zitten al in het onderwinse raak. Dus toen die bui kwam, dus dan kennen ze eigenlijk niet meer iets mee doen. Dus ze moeten eigenlijk nog een keer naar beneden. Maar ze kennen ik voor de winst finishen. Ja. En dat gebeurde hier Dat is het vroeger mooiste. ik altijd wel bij Lemmer. Dat is het mooiste wijze. Dat ze nou een onderwinse boy pakken. En dan ja. hadden ze ik voor het publiek. Want ja, hoor het spul maar eens even oranje. Vooral als die scootjes zo dicht bij elkaar zitten. En als dan in één keer de klap wint van oren. Sure, maar ze krijgen het niet eens onweer. Sure eens even. Ze doen het eens moeite om hem goed aan te doen. Want we zijn Lucas hem ondersteboven. loekste onder zijn boven. Ja. Ze doen dit heel goed. Ja. Even op gang komen, rustig gewoon. Kalmpjes aan de scoort aanlokken. Niet te wild. Ik heb waskotten. Ja. Ja, zus. Ja, het was Kotten. En dan willen ik graag even het finishkipje en waar die lights. Of dat het nou bij de Dreg is of bij de...
Want ik vind het toch wat spannend worden met deze win. Dat zie je maar gebeuren. Ja, Even op kop lezen in de finale. Je bent nou zo allemaal gearrangeerd. En de meesten Wurkburg. Ja, want ze zijn wel schofkop voor het starten. Hij is al in de rondevaart. De wedstrijd is altijd intensief. En men rekent nou ik min of meer op een finish. Dus dan moet het direct komen. Ja. Ja, maar ik denk dat er even een camera naar de startkotter naar de Nautilus. Want daar zal waarschijnlijk de finish wezen. Maar daar zie ik nog niet. Ja, daar hangt de vlag. Dat is toch op het dreg. En waar loopt de dreg? Ja, die loopt toch bij de Bobste Tonne, denk ik, of net? En dan gaan ze hem erin sketten. Wil ze in het laatste rak zitten, maar dat zal wel uit veiligheidsoverwegingen wezen. Dat is zo beschutten dat Gele Tadema onderwijs is naar de finish. Ja, dat officieel mooi dat leuk net, maar ik bedoel, ik neem aan dat er zwaarwegende veiligheidsoverwegingen binnen dat je het Woldwaan kennen. Ik kijk niet in. Ja, Zeker weten. binnen het rally maar eens. Ik denk dit keer ik je niet een. Het sjum maar eens even weer. Vond het tals, maar ik. Ze kennen het amper. Sjur het wetter. Het wetter stoot haast plot. Ja. Zulke wegen. Ja, en je. Sibo Siesling. Ja, die kennen wat wel natuurlijk het laatste rakje. Maar. Dat was er wel een heel soort. Nou, bij Vonger Trolsma krijgen ze het alweer iets meer om. Nee, die door de vak net door te lopen. Nee. Zou een veilig filter op heden aan boord. En zij hebben niks te verliezen, niks te winnen. En willen gewoon net om. Nee. En de zaak heel hard. Ja. Wil soms heen in je rekkelskippen moeite hebben op het anker te blijven. Ja. Skippen die gewoon hier liggen te sjen. En die liggen in waar terug een ankerketting in. Ja. Er is er echt wel wat over gaan. Dat kan je aan de scootjes ook heel goed zien. Maar waar is Gele Tadema? Die liep het al op de finishlijn om te komen. Daar is Gele Tadema. En een blauwe tonne erin, dat betekent dat er nou een kwarte baan is. En dan varen deze man hier nou op de finishlijn om. En hoor het spul erin. Een goeie knikker in je schoot. Dat, voor de mensen die net geen zieltermen weten, dat is gewoon wat ik scoort, wat vieren, wat losser litten. Maar je kan nog geen minuut van je overwinning genieten nou. Want zorg eens even aan hoe het wetter van de wegen afstoot. Het zal wel echt in de saai zitten hier. Ja, dik. En als het nou omvalt, dan heeft nog niks, hè? Nee. Dus het echt opletten. Maar dus juist de concentratie Ja, die dat er nog kost- altijd. En dan zal het nou de finish ik nog even rustig wezen. Want Daar is het Scott. nou, ik hou hem dan netjes. Oh, Mina kan je Nee, deze man die Dat is ja, het Scott. Ja. Gele Tadema van het dorp Jestemar uit Jestemar is kampioen 2018 IFKS. De vlaggen op het oer. Nou jongens, voorzichtig. Nou, even een close-up graag. Ja, de Twallingbroren. De emoties. Een trendje misschien. Prachtig om te zien. Ja, mooi. En Sasa binnen, hè? Een jep-emotie. Ja. Tamo, Oosterhof op het achterdek. Ja, dat was zelf ook al het eerste kampioenschap weer het mooiste. Nou, dat zal. Ja, het is geen eerste maar. Ik bedoel, had er nog net meer. Maar dit is natuurlijk wel een hele mooie neer. Het is zakgoed zielen, het hele hier. En het jit erom mooi nog steeds, hè? We hopen dat alles goed is. Laten we even nog. Het is makkelijk te worden. Ik denk dat die Zwarte Wie ergens nog 12 Ja, is. ik geloof want dat hij dit altijd weer terugkomen kreeg. Ja. Maar goed, kijk maar size. er kan van alles gebeuren. Iedereen moet nou wel heel voorzichtig wezen om binnen te komen. Want het gaat echt mal op het ogenblik. Ja. Hoor.
dan weer het uitstel voor de wedstrijd goed, maar Ja, voor wat Ja. hier alweer gebeurt, er moet niks aan doen, want dan is dat jammer geweest. Maar Sjurgers even. Wij zullen het weer op naar uw verslagjouwer Ander Faber. Sjen, als we erbij komen kennen. Ze vieren het feestje op het voordek. Gele Lokweeske. Bij de titel, het feest. Die als er weer een dikke omhelzing volgt. Ja, dat is vanzelfs logisch. Hoe mooi is dit, Gele? Ja, dit is prachtig. Prachtig. Vooral in de laatste wedstrijd met deze ploeg. Juist de hele dag wachten. Joert lang wachten. Wat doet die wien, wat doet die wien, wat doet die wien? Gaat het eruit, komt er dan meer? Nou, we gaan beide hoorn. Maar deze ploeg, jongen, die maken het door de pers nooit meer lauw. Nooit meer. Oh, geweldig. Ja, nou best ook gewoon wel heel rustig, heel nuchter. Maar ja, zwaart dit wel voor wat emotie bij die? Ja, tuurlijk. Tuurlijk, maar vooral die serie. 6, 4, 4, 1, 1. Nou, dat is al. Gewoon piek op het juiste moment. Dat is nooit mooi. Dat zijn de herinneringen die we horen. Ja, je zit altijd vast een kampioenschap. De meest constante die maakt het kans om kampioen te winnen. Ja, dat liet je hem zien denk ik in deze weekend. Ja, klopt. Er is ook niks van daarvoor. Nee, Maar en als dat dan ook nog bekoorlijk is met een overwinning op de laatste dag, maakt het dat extra mooi. Ja, dat is wel heel bijzonder. Gewoon, tuurlijk zit er druk op, maar we hebben zo ontspannen. We hebben alles en we hebben niks. Maar we gaan ook naar binnen. We moeten even ophouden, ja, want dit komt zo net goed. Er komt een beste bij, jongen, dus dat had ook consequenties voor de win. En dat betekent dat ze even de boel corrigeren gaan. Gjalt, hast er nog wat van de finish van Oren, scootjes, jongen? Ja, dat gingen wij ook wel even jaren mee. Want de kampioen die is bekend. Gele Tadema, mooi dwarpjester. Maar wat er nou alle rode streegong, dat hebben wij niet zien, konden we niet zien. Maar het zal Grewazen ik wil op Twitter komen van de IFK's. Jongen, wat gaat het er om bij? ja, dit vreegt van iedereen die nou nog wat beter is. Een hoop concentratie en vakmanschap om het spul eruit te houden. Ik zou zeggen, bij Gele Tadema, maar het tuigero en dan maar even een mooi sleebootje. Ja, Even een rip voor het publiek deel, want dat vindt het altijd prachtig om hier even de wedstrijd te zien. Ze varen hier tegen bus. De vakkenstrutsen. Ik noteer ze alvast wat wij terugkrijgen. En dat ben de eerste fjouwer. Jester Mart is duidelijk op het tweede plakje. Heel knap. 6 gebroeders Makkem. Op het redden is dan nog weer de Lietse Lies. En fjouwer, het Zwarte Wief. Die had even een heel soort les van die omstandigheden gehad. Want die lijkt mooi. Wils de Efterhoede druk bezig is het schip oranje te houden en nog veilig hoe de finish te komen. En dan liep het toch Sibo Siesling Ja, helemaal in de achterrijn te komen. En wat nou aan de skierder is natuurlijk, wat docht Sikke Heerschap, wat wordt die? Wordt die nog van het tweede plakje verdrongen terug Tony Brundel? Die krijgt er 3 punten bij. En de 3 degradanten. Maar dat liep het wel vrij duidelijk. bij Sikke Heerschop, ik het tuigdel, nadat hij finished is. Hij wacht je op zijn plakje. Maar hij had het Joert net oprijden kennen. Dat kent die omstandigheden en ik snel verhoor. Hè? Nou, Ja. Want nou staat er een enorme golf en staan er in één keer. Ja, het hier net een rak letter wezen matten. Hè? Nee, net weer echt heel spannend. Goed dat ze dient hebben, Ja. Rousje. Ja. we zijn ons fjouwerd aan. Hier is de camera op het dik ik al de spatters op een lens had. En het zit er nou nog wat mensen om nog even
Want dat is altijd toch wel mooi. Hè? Mooi waar en alle meesten zitten er nog en je kent er even bij Del. Ja. Ja, dit zijn de diehards. Maar dat ben al een heel soort voort. Maar dit zijn wel allemaal Jestermaden zo hè. Ja. Neem maar gewoon met... Stormen trotseert, dus dat moet je eigenlijk een belangs. Ja. Romy de Rommel ik nog even op. Zeg maar dat. Wils de grootste bui hier nou weer even oer is. Maar die zullen straks al hier naar de kolk hier in Lemmer komen. Achter de stoes. Want daar barst straks het grote feest los. Want dat is toch altijd wel mooi in de Lemmer. Hè? Die huldiging van die IFK's. Hoe al de scootjes bij me kon lezen. En Ja. als een ware arena. Alle publiek daar op de kant eromheen. Dan hopen we dat het dan even droeg is. Het zou in die ontdekt wat ouder nemen, maar de buigen dan ik een beetje rustiger worden. Dus ik denk dat dat een heel mooi feest wordt. Ja. En dan om een kwartier van Jolan in de grote feesttinten. Bij de kampioenen van 2018 om een kwartier een huldigen worden. Ja, ik denk dat wij nog even wachten. Ja, nou krijg ik even weer een berichtje terug. Weer een bleum bij noemen Fjouwer. Heel knap zieltje. En zijn degradatie afdwongen, of nou afdwongen, hoe neem je dat? Afgewend. Afgewend, ja. Ik ben haast hetzelfde woord. Maar de Elkje 2, Jeroen de Vos op een 5e plak. Sois, ik nog een mooie wedstrijd. Hier niks nog wat te vrezen. Dat weer de Ut en Thuis, Florian Zwart. De 3 gebroeders, Arend Wisse de Boer op een 2e plak. 8, de Emanuel, Marijn Alstoren. 9 is worden de Wilde Witse. Mooi zeker heerschap. 10 de Grote Pier, Lucas Bauma. 11 Strietber, Sibo Siesling. 12 de Jonge Jasper. 13 de Ora et Labora. 14 de Jonge Jan. 15 de Westenwind. En bij de Waaksdom hebben we teruggekregen dat de vastdagbrutsen is vlak voor de finish. Dus die eindigt als laatste. Dan kennen we zien, ja, hier hebben we de Waaksdom. Er zit zelfs een hele grauwe doek in het schip, lijkt het. Dan had ze ik nog in rekken in die manoeuvre. Dan zullen wel een... dan zullen die... Dat breekt... Ja, ik kan toch de wien afbreken, maar kan ik toch een ervaring afbreken. Ja. Dus, en we zullen toch een hele grote... Ja, doek in de kop van het schip. Dus... Ja, is die Staagbrutsen ten gevolge van een ervaring of hebben we een ervaring kregen ten gevolge van een brekken van de staart? Ja. Dat weet je niet, hè? Dat, hebben we dan niet jongen. Maar in elk geval ben alle scootjes binnen. Ja. En Koos is al druk aan het rekening. En zullen we zo even de stand Trojan van wat het IFK's 2018 opleveren had. Ja. Ja, ik denk wel ook Ruud ben. Druk en rekkenfouten voorbehouden. Maar het is duidelijk. Gerard Adema dus met 13,8 punten. Een mooie score. De kampioen op de 2e plak stiert Sikke Heerschop. Het ging niet beroerd bij de start. Ja, maar hij werd woltwaarde 24,9. En op de 3e plak Tony Brundel met 23 punten. En dan de onderaan. Welke 3 scootjes met Takemier in de B-klasse de baan. Dat is op plak 16 Sietse Broersma met de Ora et Labora 56 punten. Dan Daan van der Meer. De man liet debuteren in de A-klasse met 54 punten. En de tweede degradant is Sibo Siesling met 50 punten. Volgens mij is het Zaaielke. Ja, Dan- ik vind het schokkend. Ja, Ja, echt. Dan ben ik serieus dat de street ben degradeert en Safel hier in de hoofdklasse ziel te hebben. Ja. scootjes in het hut. Ja, dan kun je Daan en Versitje, nou, die beginnen zeker zin je krijgt. Dan kan ik me dan nog een keer voorstellen dat dat wennen moet en dat je dingen bijstellen moet en dat je dientengevallige werk naar beginnen moet. Maar ja, voor Sibo is het toch heel erg jammer en heeft een hele beeld ervaring en prima schip. En ja, dat wordt even een mentale switch met te maken worden. Ik heb wel in mijn eer gehad als we nou ergens heen gaan, maar ja, de omstandigheden op het wetter, dan is het net zo noffelijk voor uw Lietse boordje moeilijk te komen. Misschien stellen we dat uit. En dat zou het betekenen dat 3 weken scootjes zullen, 2 weken SKS en 1 week IFK's erop zitten.
De kampioenen weer bekend. Douwe Visser van Grauw bij de SKS. En Geel Tadema van het dorp Jestermar bij de IFK's in de A-klasse. Yes, Wij joggen nog even op het wetter bij zeker heerschap. Zekerheerschap Toemerandor. Het verbist Brahma los. Ik keer ondertussen dat het nog even door het, maar we gaan eens even naar de man die het geen kampioen was. Het was er in 2013 wel Zekerheerschap. Nou, hij laat het nog, dus het zal wel wat afvallen. Maar dat zeker zijn verhaal in had, daarna dan sluiten wij er aan de zaak af. Ja, ze hebben wel alles proberen, hè. Ja. Het mislukte. En we kennen het helemaal inschatten hoe dat ging op die start. Waarom had ze dus let inkwamen. Dat zou misschien ook iets maar die wintermaatje in de hand hebben die op die bui wat reageert. Dus ja, maar goed. Ze binnen we wat opklommen. Ja. Ander Faber, doe maar. Ja, dat klopt het. Zeker Heerskop. Ik steen een jonk en hem. Ik ben bij de Wilde Wietse onboord. Dat is de nummer 12 van 2008. Zeker? Ja, dankjewel. Maakt het mooi. Ja, kerst hem wel in weer? Ja, natuurlijk wel. Waarom niet? Justine Bob Hoorn natuurlijk ont van de moon. Gedeeld Bob Hoorn. Ja, maar toen wij het kampioenschap ingang, toen gingen we het helemaal niet verwacht. Ik zie mezelf onder in de linkerrijtje, boven in de rechterrijtje. Dus ja, het kan nog helemaal niet steken. Het kon niet meer steken. Nou, en Jood, verdorie, dan gaan we op de strijd van het kampioenschap. En dan ging jammer genoeg, krijg bij die boventoon, ging het even mismuis. Maar juist maar. Dan gaat helemaal een spannende finale worden. Maar ja. Ja, want je moest een strafrondje draaien, hè? Ja, dat moest van de umpire. Nou, dat doen we dat draven. Nou. Ja. Maar dan zei ze dan, ja, dit hele kampioenschap eens geeft Bob een verwachting. Ja, en dan moet je toch van de morgen in de meisjes zijn, jongens. Mooi kennen. Hoe kan het dan dat het zo goed gaat? Wat slag het, wat misschien... Ja, die heeft verwachtingen helemaal net zien. Zo? Dat is juist nog een Zwitser. Die is nooit trainen. Die heeft verdorie helemaal naar trainen. Wat en ik. Het is hartstikke gekke sterkerij en die stapt in het vliegtuig op het coaching. Hij is trainen. Geweldig. Ja, dat betekent ook dat je hem tak om hier dus weer in jezelfde grote A-klasse zielen. Timmerkoort, in die zoon. Ja, nou dan hoop ik dat het mij voorbij zielt, want dan kan ik eindelijk ermee ophouden. Wietse de verlosser. Ja, dat had zij, hè. Als Wiets Boppen die eindigt, dan stoppen stoot. Ja, dan kan ik me eindelijk uit mijn lijden verlossen. Ik leeuw niks uit, dus dat is toch mooi, toch? Ja, maar het komt er wel mooi, hè. Het komt er mooi. En in mijn kop ben ik misschien nog wel 20. Of misschien nog wel jonger. Maar de billen staat wat oors. Ja, dus ik denk dat het komt er nog wel op on. Met name in dat laatste cruisraak. Je hebt toen die win even onhellen. Ja, dat haast net met het land van mij. Heel interessant. Maar goed. Dat is een goede ploeg om die heen. Ja, daarom. Ik heb een team. Prachtig meisje. Geweldig. Wat wil je nou nog meer? Lokweesje, maar niet tweede plakje. Dankjewel. Dankjewel. Zeker Heerskop. De Wilde Wietse die dus tweede eindig je in het algemeen klassement. Dat is Ander Faber. Even zien, Molly. Nou, we zullen eerst even naar de winnaar. Even en naar de die winnaar. even zijn publiek bedankt. Het dorp Jestermar en heel Jestermar zul je denk ik haast op het dik zitten. Ja, het feestje. Zul je nog even terug in. En hier de trouwe supporters en de vlaggen van Jestermar. Weer en wind trotserend. Nou, we zullen het al op reg. De grote EA. Dat is mooi. Dat is heel mooi. Nou jongens, maar gaan we naar binnen daar. Succes. Ja, En lekker warm worden. Terecht de warm kampioen. worden, Prachtig. 3 weken is goed te zien, dat zei ik direct al. Het zit erop. Douwe Visser, dank voor die komst. Is goed te zien zelf, dat is mooi werk, maar erop praten is ik mooi, hè? Ja, dat is echt prachtig. Ja, zeker. Ik heb mij alle genoeg gediend. Ja, waar wit stak hem hier Grever, Elke Dijkstra. Mooi dat ik weer die in hast. 3 weken lang. Wat zal je het meest bijblijven? Het omroep Max en dan live en de wedstrijdverslagen inspreken. Daar zit al wel een aardige druk op. Het lijkt het altijd maar een verhaaltje, maar het moet er niet goed uitkomen. Dus maar
boven alles natuurlijk de mooie zielerij. Want zowel in SKS en IFKS hebben we prachtige wedstrijden jongen. Mooi als hichtepunt natuurlijk bij de SKS de finish op een Snitsermaar. Want dat hebben we misschien nooit bij mij zien. En hier weer de start. Hier weer de start, ja. Ja. Ik spannend, heel spannend. En die voelt van beide partijen ontzettend verschillend uit. Ja, ze winnen om elkaar weer. Dat kost het hele seizoen terug zien eigenlijk. Hè. We stonden derm stonden we gelijk. En ja, dan gaat dit soort dingen uiteindelijk de uitslag bepalen. Ja, en wat is het mooier als dat je in de laatste wedstrijd waar het om gaat, dat je die kan winnen. Ja. En dan de kampioen binnen. Dat is dubbel op, hè. Dat is mooi, kan je niet kampioen worden. Het is de eerste, dat is sowieso al de mooiste. En dan ik nog maar een dagoverwinning op het eind. Dat is ja, tip-top. De beelding in vervaren, dus het jouwt nog dat het een eind zicht is. Het is heel illustratief. Nou, dat sluiten we wel. Mooie zielerij gaan. Dus ik bij de IFK's die zo'n wedstrijddagen. Maar het inhelling ik nog op Ichtenbergen. Maar ze al hier een goed kampioenschap schild. De 2 kampioenen zijn dus bekend. SKS, Sadel, of Visselgrauw. Dat is al een Skofkalien. En nou dus Gele Tadema van het Dwarp Jestermaar. Waar wit wat de toekomst brengen zal, dat zullen we allemaal weer. Maar Takemier, Grif, werd scootsie zielen bij Omroep Friesland. Op radio, televisie en op de livestream.